krachtige Bosch middenmotor en de allernieuwste technologie. Je ontvangt nu tijdens de e-bike sale tijdelijk tot 42% korting. Kijk op stella.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat is ook al een paar hier en dat hoofd er echt mooi in. Komende 3 uur weer muzikaal vertier op alle mogelijke manieren. Want we praten ik met een heel soort mensen over leuke activiteiten. Sommigen stappen in de auto, sommigen gaan een leuk festival. En weer gaan weer een heel oor verhaal. Maar dat jij hem in de rint van deze uitsturing wel. Natuurlijk een heel soort muziek, live muziek. Ik ben in Noorderwien live te volgen via radio, televisie en internet. Het is hier het eerste weer naar de Simperstap. Ik hoop dat je een mooie vakantie hoort ha. Regina, maar dat maakt ik even vreugje. Ja, het weer meer een scootjevakantie, hier het idee bij hè? Nou ja, ik heb echt weer een hele bijzondere vakantie gehad. Ik heb gekampeerd met mijn dochter en een vriend en zijn zoon. En dat was eigenlijk fantastisch midden in de natuur, daar hou ik wel van. En dat is zo primitief mogelijk. En ik heb inderdaad scootjeshield. En dat was echt een hele beleving, want alle waartypes zitten erin. En dan maak ik toch weer zei ze dat ik dat roege waar, dat vind ik toch wel het fijnste. Ja. Maar wel een beetje knetteren. Ja, maar ja, het is weer, ik hier dat hier ervoor, hier ik het wat vlocht op de zietkanten. En dat hier daarvoor natuurlijk mijn brechtje vlechtje, de infiltrering bij de SKS. Maar dit hier had gewoon mijn ziel natuurlijk in een team. En dat op zich, dat is weer een hele orenbelachting van deze vrouw van het scootjeshiel dan de andere keren. Even voor de mensen die het misten, welk scootje zie je en hoe ben je hem eindigen? Ik zie het op de Lietse Grienen. Ja. Nou, we zijn hier onder in het klassement eindigen. En dat is... Ergens onderin. Ja, nou ja, goed. Het weer een heel ervaring, want het weer een nieuw team. En Jitske Visser, dit weer voor de eerste keer met het team. Maar deze mensen, nooit eerder. We gingen net al te volle training hoor, want ze zijn gewoon heel druk aan de West om die 2 skippen in waren te krijgen van februari is mijn groepje. Ja. Nou, dat is een beullig van werkwest. Dus we gaan mij die in. We hadden belibben, we hadden ervaard. En Jitske is ten kleer voor volgend jaar. Want we gaan alle jaar een hele proteleerd en ontiegelijk mooie momenten belibben op de marren van Friesland. Dat is even mooi stichtelijk. Leuk dat je erbij bent. Het komende seizoen zit zo nou en dan mooie vlogsmeidje voor u en natuurlijk orenzaken. Zo nou dan komt ik mijn kunstenaars en orenmeesken. Ben wat die blid mij, dus leuk dat je er weer bij bent. We beginnen gewoon bij Trom en Noorderwien live, radio, televisie, internet. Je kunt het weer omzien, het wordt weer hellen, komen vlogs. En we doen ook nog een poging, dus een soort experiment, een soort podcast binnenkort op te nemen, maar we zullen wel eens zien. Ja, we zullen wel eens zien. Ik denk, lees dit van de morgen, ik denk, dus... Maar het net volle hipper worden, hè? Nou ja, Goed, en proberen wat. Ja. En Noorderwien bloedt gewoon verder rest hetzelfde. 3 uur lang zo volle mogelijk live muziek in de studio uit Boeten, Binnenland en vrolijke Pro Friesland. En dan kom ik bij mijn eerste gasten. Want ik ben zeer vereerd dat hij er mij zijn hele band is. Hij neemt ze de losse binnen, maar ik had hoe Jaap Lauwers. Zijn cd is officieel al presteerd. Of maar de Jim cd's is er eigenlijk. Het is uw cd. Ja, he, dat is haar viel te uw cd. Ja, zonder meer. Ja, zonder mis. Zet hem op. Hoe lang bent je met de Waan de West? Ben je hem er met de Waan de West? Oh, de mentale tarriering had wel Santje niet door. Het had even door, hè? Voor de studiegrapmakers. En we zijn vorig jaar in juni, hebben we eerst even gepraat. In juli ben we begonnen te repeteren in Studio Bonne. Ja. En hoe het hier verspreid hebben we het opgenomen. Ja. Stel voor de band even voor als het wordt. Want de begint al met Bonne. Van harte. Dat is Nathaniel van Venen, gitaar. Prachtig bluesje trouwens. Ja, die ziet er mooi uit. Bonne van der Wal. Ik mooi bluesje, Bonne, dank je. Ja, ik mooi in. Bas en zang. En net efter het les, net efter het les, dat dit er aan horen. Jelle Gietema op slagwerk. Mooi dat je er bent. Mij, de band en Jaap Lauwers. We praten straks wie het weinig oer het album, zet hem op. Want prachtige versjes, heeft een mooie stem. Ik ben een absolute fan van die, dus vandaar is het heel oer ik de gast bent, Jaap. Maar welk nummer begin je hem? Neertocht. Live in Noorderwien.
heide, in een 40 jaar gekrijden, dat is goed. Daar heb ik dus. In een ronde op het land, bij het fietsje bij de hand, daar is het goed. Voel ik mij dus. Maar in het echt is dit net weer ik jou het aan, al valt het zwier. Ik rijd eerlijk zijn, zou wat net uit de straat. Laat de stikken wel een leidje, want ik ben je in een rijtje. En mijn vrouw en mijn band en mijn kot. In elk dorpshuisavontuur leidt de verleiding op de loer, daar gaat het mooi. Daar gaat het tekeer. In wij posthoes of schans, daar gaat de broek, riep ik mijn kans. 1, 2, 3, maar nog volle meer. Maar in het echt is dit net weer ik jou het had. Al valt het zwier, ik zit op de bank, mijn eigen levensschot. Ach ja, joh, matte, wat van meidje, daar zit ik hier in die rijtje. En mijn vrouw en mijn band en mijn kot. En dan liet ik mij bij iedereen chauffeur en die bolide, dat is goed. Daar heb ik dus. En hij riep mij overal heen, ik weet vaak net meer wat wij binnen, ach wat zo. Ik kom niet bij thuis. Maar in het echt is dit net weer, ik maak zelfs waar je van vervier. In mijn Opel Astra ken ik net kapot. En dan rijd ik wild een glijtje, naar parkeerplak bij mijn rijtje. En mijn vrouw en mijn band en mijn kot. Dus bent er niet, niet dood. Een leven lang. Oh, zo. Het leven laag het mij, soms sta ik weer ik weer net hoe ik het had, maar het is goed. Ik ben te klak. Want als is ik soms verdamme, ik weet het beste, maar nog komen, ik geld voor dat. En mijn gemak. En iedereen scheelt dit net volle, het is maar wat je er mij willen. Ben maar amper op een held op dag. Wat ik al wat ik erom leidje, want hij is best wel van mijn rijtje. Maar mijn vrouw en mijn band komen stel, dan kerst het schijn. En mijn vrouw en mijn band en mijn god. Geweldig. Ja, applaus en de losse binnen. Ik ga aan hem tafel. We praten er even over. We krijgen nog volop meer live nummers van dit prachtige album te jaren. Ivo Polsma, steun en toeverlaat al jaren wat de muziek onbelangrijk. Eerst maar even over Jaap. Fantastische muzikant. Hè? Ik hem je, dat is heel bijzonder. Hè? Want het was toen niet in Jaap en hij heeft voor het laatst in uitgebracht. Dus je is een dingen op. Ik dacht van, zie je dat toch net op CD, maar Memma van Stek natuurlijk een klassieker. Zit je toch te kijken op zit zo gauw net staan. Ja, dat zit er wel op. Noem het waar op CD. Zijn laatste plaat bestierde CD nog een eerst, denk ik hoor. Nee, ik heb zijn laatste, dat is aan Bakkelieten denk ik. Ja. Nee, ja, 2020 Jaap of net? Ja, maar goed. Mooie stemmen. Ja, ik neem altijd de Hank Williams van de Friese muziek en daar ben ik ook bij. Hoe is het verder? Maar mij is het goed, jongen. Leuke vakantie, jongen. Ik heb 6 weken vakantie, jongen. Hè? Zijs. Doe ik toch? Nee, voor jou hoor. Dat is maar voor jou. Wat heeft je horen 12 weken in? Geen idee. Nee. Weet ik net. Collega's was pesten. Ja, hier in het donker wordt in het hok zitten. Ja. Wacht je tot het tijd wordt. Hè? Jongen, dat is schandalig. Ken je er al jij. Volgende die is ik gewoon 6 weken vrij nemen. Hebben we nog belangrijke muzikale ontwikkelingen? Ben er nog meestal die we nemen, Matten? Oh, daar heb ik me eigenlijk net zo met dwan houden. Want ik wie dus 6 weken maar vakantie. Dus ik wie echt helemaal van de brood. Ja. Maar daar kom ik nog weer om. Mooi dat? Ja, dat mij wel even. Ja. Pieter Wilkes, 60 hier. Ja. Dat vond ik wel even. Ja, maar dat klopt net van mij net, hè? Nee? Nee, dus hij had... Dat nepnieuws? Zie je niet bij op, die even. Ja, hè? Maar goed, oké, ja. Hij wil wat senioriteit uitstralen waarschijnlijk. Dan zou ik min 60 worden. Nou, Nepnieuws dus. It's all fake. hij is gewoon 50 worden. Ja, gewoon 50. Ja.
Jaap is 40 toch? Nee, Jaap is... Nou, die gaat richting de 80 toch. Ik kom zo terug. Dankjewel. Goed, nou dan mag ik maar even hoe de muziek ga. Ben je 60 toch ergens of net? Ja, Ik zit net te nemen. Nee, dat hoef ik net op haar. Ja. onbelangrijk nou. Still going strong, toch? Als het zo zei, ben niet worden, Willem. Wat weer breekpunt voor jou om er één te zien te steken? Ik bedoel, het is vaak een heel georganiseerd om een cd op te nemen. Met de studio in, met het ding gepland worden, met een agenda bij, et cetera, et cetera. Wat weer voor jou toch de ongeleding om die cd te maken? Ik een heel soort vragen daarna. En ik ben nou, deze jongens Bonne, Nathaniel, Jelle en ik, nou ja, de directe omjouwing. Het wordt tijd dat ze weer wat verslijst. Dat vond ik. En ja, dat is het breekpunt. Er is nooit een moment en nooit is het breekpunt. Nee, Bonne zei, kom op. Bonne had de studio. Dus hij zei, kom op met dat ding. En dus wij praten en nou ja, op een gegeven moment bierst eraan en fantastisch. Hoe vond je dat in de studio? Ik bedoel, ja, dan geeft ik een opnameproces in. Hè? Dus opnieuw, wanneer best clear. Ja, ik vind het prachtig. Ik vind het een beatersteun. Ik vind het geweldig om te zien wat je kennen in de studio, wat je live net al herkennen, zeg maar. En om het zo mooi mogelijk te smeden, neem het zo. Ik zeg, toen had het op nou met Griet Wies, maar ben er meer gastmuzikanten of jongens die het mij doen op deze plaat? Ja, inderdaad. Griet wie verhinderen. Als je Griet er ook bij was, maar ze hadden een weekendje voet en daar zit een vesk op. Ik vind het mooi vesk together. En ik met de maten, de muzikale maten van de troubadours, Pieter Wilkens, Gurbedalse en Doere Veeman. Nou, we hebben daar de tolwier met elkaar op paardwest en protte veskes betocht mee zolden. En dit weer van de laatste veskes die wij in dit programma hier. Dus ik denk, ik wil die jongens graag vragen om dat te doen. En daar doe ik mij in de studio kregen. Ja, natuurlijk. Doe ik. Hij stopt, ik officieel, het zijn vanuit de mooi west, maar voor die plaat is er de studio dus nog een weer in west. Ja, en hij doet het ze volle betinksten. Maar hij zegt, wordt juist live aan. Dat hebben we die. We zijn in de rondse stier gegaan met z'n fjouwen. Het spelen trek ik weer klaar. Prachtig. Ja. Mooie plaats. Ja, een mooi avontuur. Ook die wat jij doet. De eigen begint te klimmen. De beste helemaal enthousiast toe. Nou, dat is maar gelukkig. Ja, sure, Nou ja, maar dan kies ik een zware bevalling gaan. Dat denk ik, nooit weg. ik ken ervan u dat er in ieder geval nog 1000 mensen binnen die enthousiast zijn. Want wij moeten En ons meisjes zijn van mij wel enthousiast. dus wij moeten gewoon lekker spelen. Dat is het allerbeste, Willem. Ja. Is het voor de mensen die de plaat net kennen een oersjoch van de laatste jaren van die werk? Maar is dat zo een beetje zin? Ja, dus je een soort vestjes, nou, liekers met me met stek, stier nog op cd, de speakerjack heb ik al een tijdje. Bij meer noemen ze ik al wat hier spelen. Ja, want zo'n man met een stek had een klassieke status hier. Hè? Prachtig, maar nou zit er op cd, dan kennen de meesten hem en er zitten een paar nagelnije vestjes op. Daar komen we met je net helemaal aan, maar goed, er zitten een paar nagelnije vestjes op, stuk of 3, wist was de worst, dat is nagelnij. En stil is een kalmvestje werk, nou toch wel een beetje aanbevelen wil, maar dat let ik aan de meesten knoeien. Praat straks nog even verder. Terwijl moest ik game nou achter elkaar man. Welke? Soms geen dingen zijn en daarna nog een kalmvestje, zeker scherp en strak. Ja, applaus. En de losse bende. In verband met zijn nieuwe cd. Hij is uit. Zet hem op. Wij doen het hier live. In Noorderwien. Een hut houdt een kop, de berenburg op, een spiekerbroek, oud en versleten. Min op een leer, de kater is deer, de ballen te oud om te eten. En grijs is wichtig. De kleur en die als zo vaak in mijn heur. De ebelse flauw, het bier werd te lauw. De plaat die sto zachts net te krijgen. Een simmer te heet, een kap als een beet. Van wurgens in sliep bij het vrije. Ik ken weer net alles maar gaan. Soms
danza. Soms geen danza. Soms geen danza. Soms. Wild en ondriest, treurig en triest. Lip zit op tjennen te breden. De bus is te let, trein weer net. Wenst je die faam te verliezen. En weer het als maar gaan. Soms in het eenzaam. Soms in het eenzaam. Soms in het eenzaam. Soms in het eenzaam. Soms. Oh, zo soms. Oh, soms. Het lijkt het heel wat, maar het is een zwart gat. En meer van dat diesig geruch. Een kroeg voor kabaal, een moeilijk verhaal, een kloot in de hoeken raast sjoeg. En wij is het biljet, de kroegbaas is dronken, wij net. Bargen en griemen, scheuren en screamen. De dobbelsteen valt soms verkeerd. Crisis ain't lang, neer aan de hand. Van ellende al jarenlang geleerd. Zilver op klauwen onhand. Soms in het eenzaam. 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 Oh, zo soms. Oh, zo. Dank je, er zijn net zo'n soort gelegenheden waar je dit soort columnen en ik hele lange versjes doen kunnen. Daar ben we hartstikke wies mee dat dit voor dit achterpubliek kan en voor deze mooie omroepen dat we daarom te krijgen.
En dat is een oorzaak dat slijm nemen. Nee, dat menen wij van harte. Is het net zo, jongens? Dan hebben wij inmiddels de changement hebben gehad. En we doen nog een ballad. Zeker scherp en strak. Het is de eerste keer en de eerste keer is vaak. De tweede en de derde keer slaat het lieke vaak. Hij pak het weet, hij pak het op. En dan schellen jouw slinger aan die kant. Ging de domme ging eenmaal in je zeik alles van de weer. Zeker scherp en strak, waardoor alles mijn gemak. Hastig heugen het, dan is alles goed. Rennen als een speer, alle dagen, elke keer. Dat is maar in je lijn, dat is die lijn, dat is goed. Werk als een indruk, maar de hele week lang. Het maakt vlug, het maakt mijn fasje en het maakt mijn gang. Hij pakt het on, hij pakt het beet. Het is mij niet, het is weet. Denk de domme, denk je helemaal niet, zei ik alles vallen weer. Zeker scherp en strak, waardoor alles mijn gemak. Hastig heugen het, dan is alles goed. Rennen als een speer, alle dagen, elke keer. Dat is maar in je lijn, dat is die lijn, dat is goed. Hij pakt het beet, hij pakt het uit, hij pakt het op. Hij zet hem om, hij zet hem uit, zet hem om. Ze moeilijk maar letter, dus daar let ik het maar bij. Alles weer nog een sleer en het hoor een keer opnieuw. Hij zet hem uit, hij zet hem on. Het is het juist nog wat doen en nog het mooi. Ging het dom en ging er iemand in de zeik alles van de wiel. Zeker scherp en strak, waardoor alles mijn gemak. Haastig heugen, dan is alles goed. Rennen als een speer, alle dagen, elke keer. Dat is maar in je lijn, dat is die lijn, dat is goed. Dit is maar in je lijn, dat is die lijn, dat is goed. Dit is maar in je lijn, dat is die lijn, dat is goed. Geweldig. Mooi album, kindje morgen. De zet hem op, je applaus en los hem binnen. Straks, na de break, doen ze nog drie nummers. Bonne, hoe is dat om mij samen? Want toen had mij een heel soort mensen gaan spelen. Ja. Maar ja, dat is toch fantastisch, hè? Ja, dat is te gek. Ja. Het lijkt me heerlijk om met te spelen. Het is heerlijk. Ja. Ja. Maakt hij nog heel wat in, hoor? Ben vaak liedje veskes, hè? Of juist net? Ja, je passen jongen aan de veskes. Ja. Nee, maar ik zou een beetje in die nummers kroepen krijgen. Dat is dan, maar dat mat ik, denk ik, hè? Je moet het beleven. Ja, een veske mij vielen. Hoe je dat om met hem de studio in? Want dat zijn projecten, hè? Ik bedoel, dit opnemen, nog weer een keer horen, die mat erbij. Ja, weer een ramp. Rampzalig. Ja. Zat het jij, hè? Net het wel. Nee, wie had ik weer te gek. Te gek om gewoon die veskes uit te werken en er hoe uit te denken en ik gewoon te filosoferen van hoeveel we het precies klinken hebben. En dan kom je er uiteindelijk gewoon op uit dat het gewoon simpel. Een mooie, rustige, droege veskes. Back to basic. Ja, maar de stem gewoon bam ervoor op. Ja, in eigen ga je vaak, hè? Om het vol te produceren en over de top. Er moet nog wat bij, er moet nog wat bij. Het lijkt me heel moeilijk om dan weer een stap erom te doen. En maar sommige veskes hebben dat ik wil proberen. En dan ga je een kant op en dan denk je, hou eens even. Nee, waarom? Akoestische gitaar, zang. Als dat er goed op zit, dan vullen we om wat alleen maar mist. En dat is het dan. Dat is het veske. Ja, te gek, maar goed. Mooi dat je er bent. Neem een bakje koffie, jou je mee even lekker el. Je kan even chillen, zodat we dat mooi nemen. Want we gaan op naar de eerste break. Jawel, het nice van jou weer. Zo, dat is leuk van Social Deal. Met de gratis Social Deal app maak je kans op een droomreis ter waarde van €3000. Die ga ik meteen even downloaden. In een sterrenrestaurant ontdekken dat de juiste combinatie van zoet en bitter ongeveer zo klinkt. Dat is het mooiste aan reizen. Elke reis, hoeveel je er ook hebt gemaakt, ontdek je wel weer iets nieuws. Dus blijf ontdekken met meer dan 2000 reizen. Kras, blijf ontdekken. Boek nu een culinair arrangement vanaf €99 op kras.nl. Een droomreis winnen van €3000? Dat wil ik ook! Ik download nu die Social Deal app. Bij Lotto kun je al voor €2 miljonair zijn. En deze zaterdag staat de Lotto Jackpot op €4,3 miljoen. Dus speel ook mee. Je hebt nog tot zaterdag 6 uur om je lot te kopen. Ga snel naar de winkel of lotto.nl. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust, 18+.
Heb jij de Social Deal app al? Download hem gratis en maak kans op €3000. Ja, dat is voordelig thuiskomen hoor. Met Kruidvat. Nu alle Biodermal 1+1 gratis. 1+1 gratis. Ze zijn mal geworden daarbij. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Aldi is volgens de Consumentenbond alweer de goedkoopste voor alle dagelijkse boodschappen. Bespaar tot wel 40% met onze huismerken van A-merkkwaliteit. En Aldi heeft elke week superscherpe acties zoals nu snoeptomaten. 1 kilo met 50% korting voor maar €2,49. Natuurlijk, Aldi. En ook bij Kruidvat alle Davitamon 1+1 gratis. Hoehoe! Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Als terug met weer live natuurlijk dat prachtige album van Jaap Lauwers en Sien Lossenbinder. Ze zijn nog een aantal nummers van spelen en we praten over de Barrel Race. Wat dat in hoort, dat straks. Nijs. Verzorgen terug, Dieter Seijers. De gemeente Skiel gaat van de morgen hoe Lishorn hoe het festival Eiland. Dat festival zou takkenwieken uiteenzetten maken, maar de rechters korsten juist de omjouwingsvergunning. Er zijn procedurele flaters maken bij het aanjan van die vergunning. Man die komt de definitieve uitspraak van de rechter. Burgemeester Bert Wassing zal er niet tussen alles aan doen om het festival nog terug in te litten. Ik kan het niet garanderen. Wij zetten ons als college ervoor in om met die uitspraak van de rechter toch zo goed mogelijk aan de slag te gaan. En ja, begin volgende week. Dan zal het toch wel totale duidelijkheid moeten zijn. Want dan zitten we heel dicht voor de datum van het festival. Reuzenredbouwer Mondiaal uit Terband is er ook de manier van de hoogste reuzenreden van de wereld. Die maakt oer een man als 2 in Hyde Park in Londen komen te staan. Het is een flinke put van het bedrijf en de vraag is of het reuzenred op het tijd klaar komt maar tegen op de zwierigheden die het verwachten we bij het ingaan van de Brexit in oktober. Toch bleef de focus lezen op het zo gauw als mogelijk bouwen van de constructies uit de Sibylle Dauma. Hij is directielid van Mondiaal. Belangrijk voor ons is dat we een machine bouwen die dat uiteindelijk de klanten mee de voeten kennen. Ik denk net dat je al te volle door de politiek daarin leiden laten maken. De 389 pijltjes op het kerkhof van Wetsen is weer voort. De PKN-organisatie van Dokkum, Eelsum en Wetsen zien ze de del zet om in kaart te brengen hokker graf op hokker plak light. Een prottenmeeske wie in de net blied, maar ze vonden het geen gezicht al die pijltjes. Vlieden weekend was bekend dat er een orenoplossing voen is. Er komen plaatsjes in de groen die de graven markeren. Om dat varrenkort te krijgen, dat wordt het nog wel een paar weken. En burgemeester Buma van Ljouwert had 2 huizen in de stad sluiten laten omdat de politie er drugs vond. Hier gaat om een huis aan de Flatstritten en een aan de Bordinewai. In het huis aan de Flatstritten vond de politie de synthetische drug MDMA en GHB en grondstoffen voor de productie van de GHB. In het huis aan de Bordinewai werd er een hennepkwekerij vond. En in Wierum in wat eerst Friesland is een huis sletten omdat er jeder een hennepkwekerij ondutsen wie. Dat huis bleef de eerste 3 maanden dicht. Dan het waar. De zin erbij, maar de loft kan ik berinnen. Er zit een matige zuidwestelijke wind en het is een graad als 22. Morgen volop zinnen en flink warm. Boven de 24 graden wordt het dan. Nachts is er kans op een bui. Reumatische pijn? Gebruik Perskindol. Perskindol. Sterker dan jouw pijn. In een superkeuken doe je meer dan koken alleen. Je maakt er de mooiste herinneringen. Vraag nu het gratis inspiratieboek aan op superkeukens.nl. Superkeukens, jij maakt hem super. Last van reumatische pijn? Gebruik Perskindol Active Gel. Perskindol. Sterker dan jouw pijn. Koop Perskindol bij Ethos. Meer dan 300 gordijnen. Jij shopt het bij Quantum. Al vanaf €5 per meter. En nu ruim 80 gordijnen gratis op maat gemaakt. Bestel in jouw winkel of op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Vlucht voor de boeg? Parkeer je dan hier? Of misschien toch liever hier? Precies, want er is er maar 1 waarbij je parkeert op bekend terrein. Beter sta je op de officiële parking van Schiphol. Altijd een plek die bij je past. Schiphol.nl/parkeren. Als je hoort dat je kanker hebt, roept dat vragen op. Veel antwoorden krijg je al in het ziekenhuis, maar thuis wil je vaak nog meer weten. Ga dan niet zomaar op internet zoeken. Ga naar kanker.nl. Daar vind je betrouwbare informatie die door artsen is gecheckt. En ervaringen van mensen die hetzelfde hebben meegemaakt. Precies wat je zoekt. We zijn er voor je. Kanker.nl.
beter sta je op de officiële parking van Schiphol. Reserveer nu via schiphol.nl/parkeren. Omroep Friesland, Noorderwiel live, bij Willem de Vries. Leuk dat ze best bij deze eerste Noorderwien naar de Simmerstad brengen. Ik ga het zweten op kap, maar er weer even inkomen. Maar wel fantastische gasten nieuw. Straks gaan we verder met Jaap Lauwers en de Losse Binden in verband met die nieuwe CD. Dus zet hem op. Draai je nummers nog. We praten direct even over. Dus alle roemte ek voor prachtig mooie Friese muziek. Maar dat doen we in de rin van de Mickey en mij oren muzikant ek nog. Ja, we hebben een heel soort fantastische muzikanten straks nog te gast. En we gaan meestal achter en voor de bar. Achter de bar hier Volkert Wesseling zitten zullen. Dat doet er straks ik nog. Maar die moest invallen bij een stuk bij Herman van Veen in Soest. Dus die komt wat later. Had ik nog een column, dus verhuilt ze niet en hield het materiaal hier weer even in komen. Maar het feestje is er net minder om Noorderwien live. En zo nog kijk van die mails en denk ik, hey, daar moet ik even wat meer van weten. Bianca Winsma, kennen haar al heel lang, ik uit de muziek, maar die mailde me met een rare foto, een hele rare auto. En we beginnen te rieden, een barrel race en je haalt een rammelpagina, Bianca. Eerst leuk dat je er bent, welkom. Ja, dankjewel. Barrel race, vertel even, wat is er aan? Nou, het heet eigenlijk de rammelbakken. Of de rammelbakkenrace, ja. Protemezen kennen dat wel als de garbage run. Ja. Maar wij beginnen met een rammelbak. Nou, ik kan eigenlijk haast net een rammelbak nemen, want die is behoorlijk opknapt. Maar met een oude Volvo gaan wij terug zo'n land in Europa reizen heen. En waar is wij? Wij is Ietje en Nienke en Bianca. Okay. En hoe kennen jullie hem ook hoor? Via school, via de kinderen ken ik Bianca. Ja. En Ietje heb ik via Bianca leren kennen weer. Alles een keer jij daar ons iets mee. Ik bedoel, dit ben je af en toe even een weekendje vliegen om het zo maar zo te drukken. Nee, misschien kunnen we dat nog overwegen om het ons nog om te boeken. Nee, ik heb dat nog nooit jaren gedaan. Nee, wel reizen begeleid samen, maar net zelf een reis doen. Hoe kwam het bij het idee? Ja, nou, wij gingen dat nieuwsbericht lezen over wat er in Sint-Jacobi gebeurt weer. Met het gezin, pleeggezin, Fietje Ben en die ben hun huis verlenen in april dit jaar. Gruttebron, hè? Gruttebron, meestal weer een onderverzekerd. Dus nou ja, we snappen al wel dat er een heel grote ellende achter zit. En dan wil je wel wat doen. En wat kun je doen om geld in te zamelen? Maar het wel een beetje een ludieke actie wezen. Nou, we kwamen dit in en we dachten van nou, laten we dan maar in een oude rammelbak stappen. Het is in die zin ludiek dat wij alle treinen nog net bepaald handig zijn met auto's of zo. Oh jee. Nee, wij zieken dus eigen oplossingen wel. We zijn ook al helemaal aan het voorsorteren, contacten lezen met iedereen vanzelf en zorgen dat er genoeg mensen zijn die ons helpen willen straks. Ja. Dus we zijn wat aan het netwerken en we doen wat cursussen hier en daar, maar wij gaan maar die bak dus terug Europa en we hopen zoveel mogelijk mensen dat die u sponsoren willen. Ja. Los even van het goede doen, maar daar praten we straks dan wel even over. Wie is me horen voor te porten van dit avontuur? Ik bedoel, in een rammelbak dwars door Europa. Ik zei het, kijk al even waar dan een weekendje vliegen. Ja, het was eerst een idee van Bianca en Ietje en nou, daar heb ik een beetje aangekeken. Ze vroegen mij op een gegeven moment om mee te gaan. En ik had... De blus wordt afstandelijk eerst. Ja, eerst wel, maar nee, het lijkt me een hartstikke mooi avontuur en voor een heel goed doel. En dat sprak me heel erg aan, dus vandaar. Ja, ik weet nog niet veel wat dat dan precies inhoudt, maar dan mag op ziek naar een auto, dus lijkt het mij, of net? Ja, nou, we gaan... Nee, een rammelbak. Ja, want we hebben wel even zocht. Ja. En dat is nog net niet zo heel erg gemakkelijk natuurlijk. Omdat we er een keer verstand van hebben. Je ziet alleen maar plaatsjes op internet. Ja. Ik ken onder een motorkapje, maar dus, dan heb ik ook geen idee waar ik naar zitten zien. Ja. Dus, maar we hebben van EBTC TV, of EBTC, dat is dus een organisatie die hier in Ljouwt zit, in de beveiliging. En van Slagman Notaris gaan we deze auto onbeen krijgen. Ja. Dus dat is natuurlijk fantastisch. Toen wie het kleren. Voor de mensen die de beeld bij hadden, is ik radio. Ik lees even uit. We willen nog even een beeldje van Suver. Kijk, gaan we even maken. Want hij stiert je voor de door bij de omroep. De auto werd in Rien worden mat. Het ziet er aan de boetekant wel redelijk safe uit. Maar... Ja, we moeten ergens op inzetten, hè? En hoeveel kilometers hij maar oefenen? Ik denk al oorlog kilometer. Ja, oorlog kilometer zult wel. Wacht even, je mag oorlog kilometer rijden met de nee? Ja. Ja. Net meer? Nee, en dan ik nog verdeeld door 3 personen. Serieus? Ja, dat gaat goed. Al je 400 meter? Ja, serieus. Dan minder. En je hebt geen Europa-patroon? Nou, het is een automaat, dus je moet de linkervoet in het broek hebben begrepen. Er staan een paar letters op, S, N, M. Ja. Nou, dat mag ik nog even uitvinden. Handleiding erbij. Ja. Je hebt wel wat zwaarder te maken, die ook zijn. Ja. Je mag nog geen... Wij gaan geen zwaar gaan, hè? Nee. Nee, wij komen er wel. Ja zeker. Hij wil abonnement bij de ANWB of net? Hoe zit het? Ja, we zijn bijna oerverzekerd. We gaan hele grote verzekeringen afsluiten. En we gaan goede contact. We gaan trouwens ook nog al die lietse rammelbakjes achterin. Die geven mensen aan die ons helpen kunnen. Ja. Je hebt kinderen al vanuit en hulp nodig hebben. Ja, tuurlijk. Dat weten we wel.
Blijf lekker staan, we praten straks verder over. Ik zei de barrel race, maar dat is dus weer een orenrace. Ik ga die dingen dus terug komen met mijn gouden hollen. Ja, nou, ik denk het wel, want dan had ik de Gauwbridge Run. Dus er zijn verschillende van dit soort reizen, maar dit is vrij lieds. En de bedoeling is, en daar voelen we wat op, dat iedereen ook kan helpen, Matt. Dus dat vonden we wel handig. Ja, zo een stukje sociale beleving. Ja. En zit er wel motor in of is er een soort Fred Flintstone ding? Ik kan maar net zien. We praten straks verder. Nou goed. De rammelbakkerrace, lekker bok goed zitten. Ik ga alles er ook al jaar. Een beetje chaotisch nog. Spelen je een CD-presentatie hoor, hè? Ja, of hij weet officieel of niet? Hij weet er ook gewoon. Ja. We hebben Nathaniel Koenen, die weer op vakantie. En dus ik zag wat mensen nu, net de mensen trouwens, Bonne en Jelle. Ik heb de hele dag niet een beetje geweest. En we hadden al wat bierkaart staan. En het enige wat nog komen moest, dat weer de cd, de envelop, de postzegels al. En alles wat er kwam, dat weer de cd's net. Dus we hadden net. Maar we hebben met trein hebben we het toch in op dronken. En die menjes daarop, ja, ziet weer. Dus we willen het langzaam indalen. Het had er een beetje bij. Hè? We vroeger al met de LP's en ze worden ook met de cd's. En nou ja, digitaal is wel over maar ik ben altijd correct te laat. Maar misschien leidt het ik wel naar jezelf, ik weet het. Het kan Ja, niet, hij is er eerder. Daarom. Eerst er nog wat omheen bouwen, een tour. Komt er nog een presentatie officieel? Of? Ik zie je, we ben dwaan, het zie je van een podium om dus de hele plaat, om het samen uit te drukken, te spelen. En dan wil ik graag alle gasten die mij doen, druk op. Dus dat is een ideale doel. En als het slaagt, dan slaagt het. Als het net slaagt. Maar we gaan ervan uit dat het al slaagt. Dus we zie je een podium. Net, dat is geen vraag, maar dan ben we met dwaan. En dan. Als het tijd wordt, denk ik toch gewoon. We gaan hier zo lang op wachten. Als het een goed moment is, dan zullen we dat zaakjes een keer met z'n allen, met alle gasten erbij, hartstikke mooi spelen. Let hij net op, ja. Nee, daar is gelukkig in. Goed joh, welk nummer game nodig? We doen een member bij het stek. Prachtig. Ja, applaus, een losse bende! Net meer te wasje in een regen, maar ik misschien ik eens liegen. Dit is voorbij, en west is west. In mijn dromen en gedachten, riegen vrolijk ondandrachten. Ja, als ik dromen ken, ben ik op mijn best. Oh, wat vieren het mooie tijden, vol verlangen, vol verliezen. Ik kan er nog op taren, elke dag. Maar die tijd komt net weer om. Ach, wat kan ik mij verdammen? Jo, het is nul en ik beleef je het opnieuw. Als ik de pen en squallen breng, zorg ik ze stenen in een kring. Dan ben de memmen bij het stek. Vaak nog jongen, soms nog krees, van het laden meestal hees. Dan ben de memmen bij het stek. Weer, ik ken er niet ontwaan, maar door komt mij heel spontaan. Ik heb dus al leerde en een aandacht geen gebrek. Maar ik krijg fantasie in mijn lief, bij het gen van zo'n mooi wief. Dan ben de memmen bij het stek. Nou wat die zit in de holle, breng ik me als mijn zoon naar squallen. Liet ze heen en ik ga de sliep net uit. Zo maar, geef maar heen jongen, lekker gatje en mooi jongen. Doe die best, een broder willen en een tuut. Dan komt zij wat dichterbij, het is de favoriet van mij. Wat is ze mooi en zo hoors als die oren. Ik zong voor haar mijn heugste lied, een lied dat stiert, een lied dat stiert. Het is net moeilijk om bij haar een hit te scoren. Als ik de pen en squallen breng, zorg ik ze steen daar in een kring. Dan ben de memmen bij het stek. Vaak nog jong en soms nog krees, van het water meestal hees. Dan ben de memmen bij het stek. Weer, ik ken er niet ontwaan, maar door het komt mij heel spontaan. Ik heb dus al leerd en een aandacht geen gebrek. Maar ik krijg fantasie in mijn lief, bij het gen van zo'n mooi wief. Dan ben de memmen bij het stek.
zo lang zat dat ik het speeltje terug had. Schal is tekje romantiek. En hij leefde op fysiek. Ach, dat zult zo vader drinnen. Dat zijn dingen die net kennen. Maar het jouwt, het leven weer wat kleur. Want ik als greep een heel soort mensen, had ik me stille weensken. Op deze wijze bereik ik mij de sleur. Dan zei ze, draai maar lekker terug. Denk soms dat ik het net zocht. Leer mij niet spul, ik wil het mij delen. Want geluk zit in een holle, fantasie haast nooit te volle. Je bij het schallenstek, zullen wij het nooit vervelen. De pijn en schallen brengt. Zul ik ze steen in een kring, dan binnen memmen bij het stek. Vaak nog jongens, soms nog kreeg, van het praten altijd heers. Dan binnen memmen bij het stek. Weer, ik ken er niet onwaan, waardoor komt mij heel spontaan. Ik heb dus al leerde en een hoor dat geen gebrek. Maar ik krijg de flinters in mijn lief, bij het champion samen mooi wief. Memmen bij het stek. Dat ben de memmen bij het stek. Dat ben de memmen zonder remmen bij het stek. Dank u wel. We krijgen een changement en ik heb geleerd dat soms moet je stiltes vallen letten voordat een mooi stukje muziek begint. Dit versje dat je het neerwer. Visje wollest, naast de pot. Ik zit aan dit en door aan dat. En als ik zoek, dan word ik meestal lam. Al had ik dat net lang meer voor. Net 3 glasjes week al. De straat is keur, winterstrief en stram. Maar aan de fax verlies die streken net. Hij rent het vers uit de klauwen. Maar dan komt Pieter ben nou zo politiek correct, wat dat betekent wie ik net krijgt. Ik geef me heel mij de moeite mij. En de laatste één, dit land is vol, dan praat ik u eruit te horen. Stiekem had ik met twijfel bij. En iedere groep werd bij feesten let. De zenden ben ik samen kwijt, mijn grote toos nog net. En als de mensen op een schillen, als zo apparaatje, wie kan mij niet meer schillen, maar in mijn eigen paard. Ben consequent, inconsequent, behulpzaam, aardig en attent. Maar goed, betilgen ik net, weten wij. Een mooie vrouw, dat ligt wat vrije had dan het hemd van God. Stiekem kom ik dan wel dichterbij. Die mooie praatjes binnen vuurste glad.
Ze trappen door erin en dat let it have again. Let it have again. Let it have again. Let it have again. Wauw, fantastisch. Ja, blauw is los. Ben het aansluit dus er nog in je nummer Duits. Mieter, alles had het te krijgen met zijn nieuwe album. Zet ik hem er even bij. 15 nummers in totaal. Waaronder Mem bij het Stek en Famke met een aantal nieuwe nummers. Wie jij eraan nog hier van? En we zullen ook nog even over praten. Wij praten ook nog even terug over de rammelbakkende race. Een avontuur dwars door Europa heen. Bianca Winsma kwam op het idee en toen zei het in de vriendin, je maakt mij. Ons begin ik er net aan, ietsje in één keer. Zit je in een auto, nog geen 1000 meter maar rijden. Nee. En weet je maar iets van routes, wat de bedoeling is? Hoe werkt zo'n race? We weten alleen de campings maar en voor de rest niks. Dus we beginnen in Breda. Oké. Dat is het startschot. Ja, daar is het startschot. Dan moeten we zaterdagochtend vroeg zijn. En dan daar krijgen we de route voor de eerste dag. Ja. En dan krijgen we de volgende dag de route voor de volgende dag. Dus het gaat per dag. En de campings, waar staan die ongeveer? We beginnen in Tsjechië. Ja. En ik weet het niet uit mijn hoofd. Slowakije, dat soort landen dus. Hongarije en nou ja, dat soort landen allemaal. Oostenrijk komen we ook nog. Kroatië, dus Slovenië. Ja, dus een hele rit wordt het. Wat is het? Je mag ongetwijfeld even googlen op misschien wel voorgaande edities. Want wat voor routes door ze meestal? Is het snelwegenwerk of binnenwegenwerk? Nou, het frappante weer, we kwamen hier op de gevaarlijkewegen.nl uit steeds. Ja, ook je hem net horen. Nee, maar Bianca is daar heel goed in dat soort gevaren al eens. Ja. Dus toen kregen we lichte paniek. Slapeloze nachten. Maar dat is wat we ombracht. Nou, die beelden van de rammelbakrace. Ja. En eigenlijk liep dat heel mooi. Je gaat nou echt toch prachtige gebieden. Bergen, mooie passen. Ik denk dat het heel mooi werd. Heb je een soort rolverdeling? Ik bedoel, die ene door de kaarten en door een riet en de tredden. Nou ja, je moet net de schakeling. Leuk, het is een automaat. Of dat ding het doet in ieder geval. Heb je zijn iets van een rolverdeling of doe je hem alles terug elkaar heen? Ja, we gaan om de beurt rieden, navigatie dan en uitrusten op de achterbank. En mij gewoon bij apps werken en dat soort dingen? Of met het oldschool, met een kaart op score? Nee, alles mag. Alles mag. Navigatie, GPS. Ja. En kaarten en nou ja, de route die ik meekrijg, wat dat dan ook wezen mag. Is het een wedstrijd? Is het een uitdaging? Moet je maar als eerste aankomen? Ben er prijzen? Hoe werkt het? Nou, het is net een racewedstrijd, maar er zijn wel een hele grote opdrachten onderwijs. Ja. En die mag vervullen, maar ben dat vragen dan of zo? Ja, in voorgaande edities heb ik wel eens jongen dat ze iets vragen van mij zelf een route wisselen. Nou, ik is mijn toskopjas dwalen, nou, was maar verzinst. Ja. Nou, en dat vind je wel leuk, ja? Daar redden we wel mee. Ja. Je hebt de serie MacGyver of net? Ja. Misschien ter inspiratie dan nog even een peer. Ja, ze zeggen dat ik dat ben. Dus, ik hoop, ter inspiratie hebben. Ja, ik hoop me waar te kunnen maken onderweg bij de andere meiden. Dus, ja. En wanneer ga je mij ook los? 15 september beginnen we met zo'n jaarwagen in Breda. Dus de 14e vertrekken we uit Friesland. Maar je kunt nog wat sponsors broeken? Wij kunnen heel goed sponsors broeken. En Mike Meijsing even vregen. Ja, doen we straks, want straks maak je verkeer de Keppeling neem goed door. Want een van de mensen van het gezin is hier rekken. Daar praten we straks even mee. Maar dan maak je de Keppeling even hoe je sponsoren kennen, hoe volle en dat soort dingen. Maar ik moest eerst het motorische gedeelte in mij bespreken. Ja, nou, dat kun je wel maar niet bespreken. Maar daar wil ik net zo vol van. Je hebt backup, gelukkig. Je bent oververzekerd. Dat vind ik dan persoonlijk. Nou. We gaan er nog even over. Hartstikke mooi. De rammelbakken race. En je mag een rammelpagina ook maken. Hè? Ja, Facebook rammelpagina. Ja. Oh, fantastisch. Goed zo. Ik ga naar Jaap Lauwerstra en de losse binden. Albumut, dat mij duidelijk wezen, Nathaniel. Ik zou die karakters bonen lekker genieten gewoon. Dit is lekker spelen, hè? Altijd. Ja. De muziek leent zich voor lekker gitaarpartij. Het is heerlijk. Ja. Hoe lang spelen ze dan, Jaap? Nou, de hint van morgen. Dat is mij half uur alweer. Je snel, hè? Ja. Hoe ooit? Hast je ooit
Hoe best bij hem te lonen kwam? Is hij bij die te lonen kwam? Nou, ik joeg les in Drachten, in de muziekwinkel daar. En daar werkt drummer Sikko Kloosterman. Die had u voorsteld. En daar hebben we mee begonnen. En op een gegeven moment is het zaakje rondgegaan. En ondertussen een liedje wisseling op de drums. En, mooi clubje zat, hoor. Ja, dit is geweldig. Ja, het bleef mooi om te doen. Hoe is het met je dan in de studio in Bonnense studio? Jaap komt natuurlijk met ideeën. Krijg je dan nog wat ruimte om die eigen spel wat te doen? Ja, wist. Ja, ik ben wel. ik moest soms een beetje oorremd worden. Ik hou graag van soort noord. Nou ja, ik zeg, kijk op die Bonne, die zit ik al helemaal in dat nummer. Ik zeg, die super, kijk, ik al solo en dan mag hij even in horen. En dat kan heel lekker zijn natuurlijk. Maar... Ja, maar daarom leer ik er steeds meer. Jaap die houdt oor van. Oké, dit wie mooi, maar nou nog een keer en dan minder. Jaap is de koning van een understatement volgens mij. Zo. En dat werkt als een trein. Ja. Welk nummer beginnen we? Nee, begin. Het is nooit te laat voor een nieuw begin. Nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Voor een nieuw begin is het nooit te laat. Ze is nog zo met de letters. Nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Er zijn te volle auto's op het dik. Er zijn te volle auto's op het dik. Auto's rijden. Kleren kosten monoxide. Er zijn te volle auto's op het dik. Wat doen we dan? Het is nooit te laat voor een nieuw begin. Nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Rennen, dat is lekker vier. Dat klinkt gewoon en is ik weer. Het is nooit te laat voor een nieuw begin. Halderwijk had de allermooiste veert. Halderwijk had de allermooiste veert. Maar spiedig, de leidaars valt door. Gooi hem hier, panikkel is het joer. Halderwijk had de allermooiste veert. En wat doen we dan? Het is nooit te laat voor een nieuw begin. Nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Beziek je het is mij een boom, al is het niet de bepaalde kom. Ja, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Er zijn te volle grazers in het land. Er zijn te volle grazers in het land. Tammel en nog meer, verrek wat domineren zeer. Er zijn te volle grazers in het land. Nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Zet in grenzen, wacht mij op. Als het geknald en dan komt. Nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Voor jou de meeste vestjes ik te lang. Al hoor je van muzikaal behang. Ik denk dat nu maar stopje maat. Ik kom verdomd best lucht te kwad. Ja, jou de meeste vestjes ik te lang. Het is nooit te laat voor een nieuw begin. Nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Voor een nieuw begin is het nooit te laat. Zit er zo dat de letter nee, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Oh, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Oh, het is nooit te laat voor een nieuw begin. Wauw.
Nathaniel, Bonne, Jelle, dankjewel. Jaap Lauwers, mij de nieuwe CD. Ben wel met die eens, je hebt te volle eens, dat wordt de goud te drok, hè? Ja, en ik heb contact met Henk Scholten. Henk Scholten, die nooit uit er net hoe het zo. Ik kon het net verstaan. Oké, hartstikke mooi. Ik zeg me ook nog eens uit nu, maar net te vol in één keer. Jaap Lauwers en de losse binnen, dames en heren, zet hem op. Het album is uit. Hoe is hij te verkrijgen? Maar even mailen, bellen, wat dan ook. Je kent via de site hem krijgen. Kapper Steenhuis, de Hubo in Halderwijk, de Afoek en ik kom bij Mollema en hoor dan komen ze een model. En als de presentatie er is, dan maak je er absoluut reclame voor. Man, Olaf jou, tegen dank. Dit weer een zeer genotvol begin van mijn nieuwe seizoen. Geweldig. Jaap Lauwers en de losse binnen. Dankjewel jongens. Succes. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Snijn in Bureau de Vries. Jester Nijtjerk als laatste in de Riege Simmerdwarpen. Hoe braas bent Udi, Robta Boys en de Nije Squallen. Maar ik hoor de bijzondere skiëtnis over grutte tenten, nu veraardige racemonsters en een bijzonder drankwargel. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Gezond met Kruidvat. Last van hoofdluis? Wij helpen je. Met Prioderm Shampoo Plus behandel je hoofdluis snel en gemakkelijk. Het werkt binnen 15 minuten. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Aldi is volgens de Consumentenbond alweer de goedkoopste voor alle dagelijkse boodschappen. Bespaar tot wel 40% met onze huismerken van A-merkkwaliteit. En Aldi heeft elke week superscherpe acties zoals nu. Witte druiven, 1 kilo voor maar 1,69. Tot zo. Natuurlijk, Aldi. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Katrien Straatman met het NOS-journaal. De Nederlandse ziekenhuizen vragen het kabinet om mee te betalen aan de loonsverhoging voor verpleegkundigen. De Vereniging van Ziekenhuizen schrijft in een brief aan premier Rutte en minister Bruins dat de ziekenhuizen de kosten niet alleen kunnen dragen. De onderhandelingen over een nieuwe CAO zitten al maanden vast. De FNV vraagt 5% loonsverhoging. Ook de ziekenhuizen zeggen een passende beloning belangrijk te vinden, maar ook dat ze nu eenmaal van het kabinet de zorgkosten moeten beteugelen. Daarom vragen ze nu eenmalig een bedrag van enkele honderden miljoenen euro's aan het kabinet. In Syrië is een Belgische jihadist opgepakt die verantwoordelijk zou zijn voor meer dan 100 onthoofdingen. Dat melden media in België. Het is Anouar Hadouchi. Hij wordt ook wel de Belgische bul van Raqqa genoemd. Hij wordt ook verdacht van betrokkenheid bij de financiering van de aanslagen in Parijs en Brussel. Om die reden doet justitie in België al langer onderzoek naar hem. Koerdische troepen hebben de verdachte en zijn vrouw opgepakt na de slag om het laatste IS-bolwerk Baghouz. De Britse regering is 3 keer aangeklaagd voor het wegsturen van het Lagerhuis. Er worden procedures voorbereid in Noord-Ierland, Schotland en Engeland. Premier Johnson stuurt het Lagerhuis van 9 september tot 14 oktober op verlengd reces. En op 31 oktober is het debat over de Brexit. Volgens critici is 2 weken voorbereiding te weinig. Het weer vrij zonnig en droog. Het is vanmiddag tussen de 21 en 25 graden. Ook morgen een zonnige dag met maxima rond de 30 graden. Dit was het NOS-journaal. Aas is het 2 uur van Noorderwiel Live. Onder andere met Wiebe Kasmus, Esther de Jong. Maar we doen nog volle en volle meer. Dat jij Mazes in het komende uren van Noorderwiel Live. Komt die machine oren in en brengt die bal. Hij brengt die bal achterin, die heeft achterin. Wat is het? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 1 september, herenhaatklassenvrije formage om alle boeren in Pijen. Zorg ik op knkb.nl. Zit je nu in je auto? Kijk dan eens goed om je heen. Kijk eens naar je stuur, je spiegels, je dashboard. Het lijkt wel alsof alles een beetje meer glans heeft, alsof het wat nieuwer is. Misschien zie je het zelf niet, maar je auto is €2000 meer waard. Tijdens de Big Event van Opel. De inruilsensatie van Europa. Ontvang alleen van 9 tot en met 14 september €2000 extra inruilwaarde, €250 gratis accessoires en €500 gratis brandstof. Sterk staaltje Opel. Bereken alvast je Autotelex inruilwaarde op opel.nl. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia.
Nee, koop je gek. Het is Xenomania. Met waanzinnig veel voordeel op de gekke opruimers. Zoals clipboxen nu 3 voor €10 of alle prullenbakken 25% korting. Shop je gek in een van de 150 winkels of online. Ontdek het. Xenos. Een extra reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Kijk, ik had besloten er een bank bij te nemen. Al was het alleen maar om mijn eigen bank scherp te houden. En ik had ook al eens zo'n kennismakingsboekje aangevraagd. Maar pas toen mijn broer me die app liet zien, wist ik het zeker. Want die beleggingsapp van Hof Horneman, dat is een goede app hoor. De goede bank heeft nu ook een goede app. Vraag ons kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel. Luister nu naar de digitale radio van morgen. Je hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Breaking news. Maak kennis met een e-bike van wereldklasse. De Stella Cosmo. Uitgerust met een zeer krachtige Bosch middenmotor en de allernieuwste technologie. Je ontvangt nu tijdens de e-bike sale tijdelijk tot 42% korting. Kijk op stella.nl. Jouw regionale omroepen luister je nu via DAB+. Dus ook Omroep Friesland. DAB+, het nieuwe geluid van radio. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. Het komen uur in ieder geval optreden hier van Wiebe Kaspers en Esther de Jong. Maar we doen nog volle meer, want Lucia en Minke ben je rek. Waar ben dat? Ja, dat jij hem aanzes. Maar we zullen praten. Onder oor nog even over die prachtige race. Hij gaat de was door Europa en er zit nog een goed doel om vast. Dat laten we hem aanzes even weten hoe dat zit met de sponsoring en dat soort zaken. Rudy Stuve is hier nog, de kunstenaar. Die zullen weer een performance doen met Zaken Hilkema. Die komt er nog wat over vertellen. En wie had ik nog over het Hoenewipper Rock Festival. Daar zit een verhaal achter, maar dat jij maar zegt. En we gaan nog verder, ja, met onder andere Friggin' de Riggin. Ines Timmer komt nog even deel, die hadden we van alles bedacht. We hebben nog een heel soort muzikale optreden. Wat daarom belangrijk, Blue lekker hingen, radio, televisie en internet. We doen even praten met jonge bandsek en ik kreeg een mooi mailtje nog met een mooi muziekje van de band uit Dokkum bij, de Sweet God Animals. En dat is er nou beeldbehast, just ik nog de beelden van hun optreden in Bremen. Dit binnen de Sweet God Animals. Hey Johan, wat zit er nou allemaal in die bus? Wat hebben we allemaal meegenomen? Een kleedje, checkkabel, een elektrische vasttriangel en nou zoiets. Dat moet mij lukken. Been walking down the street. Street lights again their feet. Feel blue, don't hesitate. Mistakes are meant to be made. Don't hesitate. Don't hesitate. You can't forgive me. I can't forgive myself. Thoughts are empty. Thoughts are empty. Don't hesitate.
Sweet God Animals, ze komen uit Dokkum bij. En dit zit ik nog op je eigen YouTube-pagina trouwens. Daar kun je sowieso alle live optredens zien. youtube.com/Noorderwien. En dan is hun kwarte tourverslag van hun optreden in Bremen nog zien. We dachten, we sturen het ook nog even lekker uit mijn muziek van deze band die Griff Oerentietje weer in Noorderwien te bewonderen is. Het eerste hoorde we Jaap Lauwers, grutte naam uit de muziek. Zet het al vast in de agenda, want over 2 weken hak Roel Slofstra hier te gast. Ja, dat is echt een van de groenlezers van de Friestalige muziek hier in deze provincie. En we gaan er een heel feest om heen te bouwen. De hele middag lang, 3 uren lang. Onderhoren dus met Roel Slofstra, dus bij deze. En dan komen we bij mensen die we misschien net zo goed kennen nog. Maar ik wil absoluut verordening inbrengen. Want ik zie je tussen Minke en Lucia in. Dan ben ik het al weg kwijt. Sorry, dat is Minke oud, is een holle. Waar is Minke, waar is Lucie? Ik ben Lucia. Ja, best wel, maar toen Minke waren. Ja, klopt. Je had het Frieske singer-songwriter contest won. Dat dacht ik. Ja. Gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Ja, mooi hè? Wie het bloedstollend, wat voor wedstrijd wie het? Voor mij wie het wel bloedstollend, ja. Ik hier het net verwachten. Nee. Wij hem hier op, jong. Gewoon leuk om eens een keer mij te doen. Ja, nee, toevallig zie ik het op Twitter staan. Ik denk, nou, dat moet maar wezen. Ja. Alleen, wij binnen een duo, dus wij binnen net een singer-songwriter. Dus ik dacht, dat mij misschien net. Maar dat mocht al. Ja. Ik heb een mailtje gestuurd en ik, nou, wij binnen met mij zien 2 een kinderdek. Ja, dat was geen probleem. Ja. Dus dat was wel mooi. Nee, dan woon je met ik nog. Ja, prachtig. Ja. Ja. Stel je hem zelf even voor, hoe lang speel je hem al? Hoe zit het al? Je bent ooit wat begonnen in een band, ook, hè? Ja, we spelen al sinds 2012 samen. Ja. En we waren eerst met z'n 4. Maar sinds een jaar of 4 of zo zijn we met z'n 2. Van die andere 2 nooit meer wat gehoord, zeker? Nee. Van de horizon verdwenen. Dus ja, en... ik bedenk dat ik het zal echt zou wezen. Ja. Ik vind wel een heel bizar interview. Maar goed. Nee, dat is mijn week. Ik zocht de volle Netflix en thrillers. Let maar zo, hou maar op. Te volle Scandinavische shit, wat dat betreft. Hey, maar toen ben je met je beiden teruggegaan. Ja, het is wat singer-songwriter-achtige muziek natuurlijk. Liedjesversjes. Ja, we speelden eerst in het Engels. Ja. En ongeveer 2 jaar geleden is Minke eigen teksten gaan schrijven in het Engels. Ja. Of in het Fries. Ja. En dat beviel ons veel beter. En ik vind het hartstikke mooi. Ik praat nog geen Fries, maar daar gaat wel verandering in komen. Ben je import of wel hier geboren, maar gewoon met Nederlands opgegroeid? Ik kom oorspronkelijk uit Zwolle. Ja. Maar mijn vader die heeft het voor me uitgezocht. En dat moest een link zijn? Ja, zeker. En mijn overgrootvader die heette Hielke Hebers en die kwam uit Donkerbroek. Okay. En dat was een boerenzoon, dus ik heb wel Friese roots in mij. Ja, klopt. Dan hebben we die roots. Nee, heb ik gek. Minke, Friese teksten, dat dichter bij het hart misschien, bij het gevoel, lekkerder, leuker? Blijkbaar wel, ja. Ja, dat bevalt me veel beter. Ja. Volle beter. Dus dat ging mij terug. Ja. Moeilijk? Voor het dreig? Om teksten te schrijven in het Fries? Ja. Ligt het bijvoorbeeld Nijsje en ben je er nog onzeker hoe of juist net? Nee, maar het is net zo dat ik ze uit de mouw skotjes heb. Dat ben ik soms wel bij een piel. En dat moet al hier kloppen, hè? Ja. Maar de muziek en wat ik wil zeggen vanzelf. Dus dat is net... Ja, ritmisch is pittig, hè? Ja. Dus het is een dreig proces soms. Maar het is wel leuk om ermee te pielen. En je maakt je mooi vet. Het boek erbij, de bus. Oh, ik nog. Ja, je werd met Google komt ik een heel eind. We praten straks verder. Leuk dat je er binnen. Je beginnen met je eerste noemen, dus meestal zo. Maar hoe heet het? Het heet Twijfel. Goed zo. Minke, Lucia, live in Noorderwien. In het zicht van de haven komt de twijfel weer onloon. Het is dreig om te kiezen tussen het en het verstaan. Die kompas is confuus en de wien is verties. Maar de mas weer vooruit, ik al wist net waarom dat is. Loft is een vogel op zoek naar zijn oude nest. De wind had hem gestuurd en het lucht had hem bracht. Op het plak zullen we komen, op het plak zullen steen. Maar de twijfel is de rek, is het jood net, dan komt het wis wel mooi, wis wel mooi. Het is oneindig, dat is altijd als er west. En de vogels zullen altijd zweven en komen in het rest. Het is oneindig, het is net oors, het is altijd als er west. En de vogels zullen altijd zweven en komen in het rest.
dij is de knoop weer uit de ties. Het schip zet de koers en de haven is weer leeg. Dat is het bewijs. Het eergein is dien thuis. Dat de witten jou die rest. Door bissengret de vogel op een vlecht. Op ziek naar zijn ordenest. Ordenest. De tijd is oneindig. Dat is altijd als ze best. En de vogels zullen altijd zweven. En komen niet in het arrest. Het is oneindig, het is net oors, het is altijd als ze best. En de vogels zullen altijd zweven en komen niet in het arrest. Komen niet in het arrest. Komen niet in het arrest. Minke en Lucia, straks doen ze nog 2 nummers, dank wel. Kom straks weer bij hem, waarom prachtig mooie Friestalige versjes ik nog in dit geval. Straks ren ik terug de studio heen en kom ik uit bij Wiebe en Esther. Een duo voor een gelegenheid bij elkaar. We zullen jaren waarom en hoe het al je zit. Maar Bianca Wiensma, wij gaan nog even praten over het avontuur. Door het nog even, je kunt sponsors broeken en er zit een verhaal bij je race met het goede doel. Vertel het zelf nog maar even. Ja, nou, wij hebben besloten dat we onze rammelbakkerij zo'n goed doel verbinden. En dat is, een protemeester weten er wel van. In Sint-Jacobi-parochie is in april een huis volledig afbaand. En in dat huis ben een pleegband met hun mem. En wij zijn de West, we hebben het verhaal ongejet en dat is echt heel, heel triest. En had je de ene naar de oren slipkamers gegaan en je weet daar gaat Pieter zien de Playmobil en daar gaat Janneke haar poppen. Dat is verschrikkelijk. Dus ze werden onderverzekerd en wij dachten aan mij deze reis kunnen wij misschien verzwijgen dat ze weer wat geld krijgen om voor de bandklein naar je cliënt te halen of beterschot of wat er maar nodig is. Ja. En hier voor de meesten van dat huis, Wouter de Groot, welkom. Hoi. Hoe is het met jou? Ja, wel best. Ja. En hoe is het met jullie? Ja, ook wel best. Net vakantie gehad. Ook even op vakantie geweest. Even voor het West, om het samen zo te drukken? Even weg, even wat anders. Hoe is de situatie op dit staat? We hebben een plekje waar wij kunnen verblijven tot er weer wat staat. En ondertussen ben we bezig om alle zaken weer op orde te krijgen. Ja, en dat klinkt zo simpel, maar dat is het net, hè? Nee, en vooral niet als je met zoveel binnen. Nee, want ga je hem nou een plak dat je hem bij elkaar binnen? Of is eigenlijk iedereen een kant uitgaan? Nee, wij zijn meteen na de brand al van iedereen die blijft bij elkaar. Ja, een grote groep mensen. Ja, dat was ook een hele uitdaging. Ja. Maar ja, het zou ook niet best wezen als we dan het huis verliezen en dan ook nog eens een keer het gezin uit elkaar. Nee, maar ja, soms kan het niet anders. Maar gelukkig in dit geval konden jullie bij elkaar blijven. Ja. Ja, moeilijk momenteel toch qua ruimte. Is het beperkt? Valt het wat mee? We hebben een hele mooie locatie in het eigen dorp. Dat kwam allemaal precies goed uit. Dat kon eigenlijk niet beter. Maar ja, je wilt toch wel zo snel mogelijk weer je eigen huizen opbouwen. Ja. Wat gebeurt er? Wordt het helemaal sloopt en opnieuw opbouwd? Wat binnen de plan? Het is momenteel is het helemaal sloopt. Er is 1 groot gapend gat in het dorp waar vroeger het huis stond. Raar, hè? Ja, heel apart. Ja. En nou ben we bezig om de aannemers en toch wat weer te proberen. Er zijn al wat acties viert, maar wat is er en wat is er nog net? Ja, dat is heel moeilijk om te zeggen. Ja. Zo gaandeweg kom je er nog steeds elke keer achter van, dat is ook weg. Dat is... Ja. Maar is er ook nog geld voor opbouw? Of is deze race van Bianca en de vriendin wel degelijk nog nodig financieel? Ja, die is absoluut nog nodig. Hoeveel geld heeft hij nodig? Ja, precieze bedragen, dat weten we ook nog niet. Maar we weten wel dat het gewoon
voor te min verzekerd is. Ja. En er komt niet weer het huis wat er eerst stond. Nee. Dus ja, daar zitten we wel met. Ja, wrang. Ja, wrang, ja. Okay. En ook, omdat men zich zo inzet voor een ander en dan opeens is alles weg. Hè? Alle hulp is mee worden welkom. Los van yield, hij maakt nog behoefte om praktische dingen? Of zie je hem naar jou vooral yield? In het begin hadden we echt heel veel hulp met inderdaad praktische dingen. Kleding, vervoer. Dat was allemaal hartstikke mooi. Maar op een gegeven moment kom je ook in zo'n stadium van... dan wil je ook zelf je ding weer wat inrichten. Hè? En daar is gewoon eigenlijk alleen maar geld voor nodig. Ja, dat is maar. Ja. Dat kan rechtstreeks of maar dat even via de rammelbakkenreis? Via de rammelbakkenreis? Via de rammelbakkenreis, ja. Okay. Ja. Even heel praktisch. Het is Vredemiddag, je gaat aan een huis. Komt dan weer in de troep te lonen bij wie spreken in de chaos of valt het wat daar? Nou, ik zelf woon al een tijdje op mezelf. Dus ik heb het voordeel dat ik van buitenaf mezelf heel erg kan inzetten voor. Ze hadden hulp meer dan neder. Ja, absoluut. Ja. Mooi de streef is. Dankjewel voor het onveld van het verhaal van Bianca. Hoe kunnen we hem stiepje? Nou, ik zou zeggen, zeg even op onze Facebookpagina. Die heet de Rammelpagina, dus de Rammelpagina. Ja. En het meeste daarheen staat heel verhaal op en er staat ook op hoe je steunen kennen en hoe ze het iets hoe meidje kist. Ja. Ik had nog wat voor die. Oh. Ja. Sure, een flamingo. Want dat is de mascotte van onze reis. Ah, serieus? Ja, sure. We hebben zelf ook al die... Oh, wat leuk. Ja. En op auto, dus deze meestal aan. Deze lezen we op het bar staan. En, ja. En als je hem al verdwijnen ergens in de binnenland van Tsjechië, dan... Nog een herinnering onder de flamingo. Rammelpagina. Daar hebben we dek hem stiepen worden, dek hem sponsoren worden voor alle zaken en informatie. Ik verwacht hem en ik bij de dames waarom voor een prachtig mooi race report. Zullen we het zo doen? Nou, dat geven we doen. Ja. Komt helemaal goed. En game tijdens de race ik nog filmpjes doen en vlogs en blogs en dat soort dingen. We willen alle dagen even een 1 minuut filmpje doen aan het eind van de dag. Voor lange zodat we met beskennen natuurlijk. Hadden we een keer omkomen. Maar we gaan wel even iedereen op een hecht houden en we op Facebook op het volgen. Dus ik zal die wel eens even taggen. Ja, mooi. Ja. Doen. Rammelpagina, blijf het volgen. Wouter, groet mem succes en alle band en heel soort succes ermee. Dankjewel. Mooi dat je dankjewel. Goed, succes. Dankjewel. En zo goed. Oh, ach ja. Ik in de hoeken van de studio. Er staat een jonge dame met een gitaar. Die graag de gast had, Esther de Jong, al jaren. Tietje Vlien kregen we haar hier nog de gast met het goeie dat ze een prachtig plaatcontract teken had. En dat ze hopelijk landelijk echt begint terug te brengen. Maar ja, dat zijn lange processen, Esther, hè? Dat klopt. Heb je veel gespeeld inmiddels? Of ben je vooral met nummers schrijven bezig? Waar ben je druk mee? Van alles. Oh, moeilijke vragen. Ja, album, laat ik dat maar gewoon zeggen. En, gewoon lekker aan het schrijven? Ja, toekomstvisie ding. Is er een hoop veranderd sinds dat je bij Excelsior zit en met toch in een andere wereld misschien terechtkomt of juist niet? Nou ja, wel een andere wereld. Wat heel veel verandert, valt geloof ik wel mee, want het gaat wel geleidelijk. Maar er komen wel... voor de zoveelste keer hele mooie dingen aan. Maar dan klop ik hier ook alweer op de deur. Ja, graag. Nee, dat wil ik al zeggen. Ik had die graag gehad. Maar Joert, in combinatie met meneer Wiebe Kaspers. Ja. Dag Wiebe. Ja, goeie. Hoe ben jij? Ja, goed. Beide qua de broek on, dus je had de vakantie nog wat in de kop. Dus, Absoluut. Eigenlijk begint de vakantie van mij Joert eigenlijk. Want, serieus? Ja, want juster hebben we of eigenlijk van de morgen hebben we de vormjouwing aanmaken van ons nieuwe album. Ja. Maar Peter Boersma, vormjouwer. En tot juster let hebben we Nico Oudhuis in de studio de mixen aanmaken van ons nieuwe album. Dus het is vanuit Joert eigenlijk een soort leegte, als een vakantiegevoel. Ik heb mooi opvullen met mooie versies met Esther. Want nu breng ik je mee in Belkom, want we hier even bij mij Esther natuurlijk haar solo leven. Doen met de band Wiebe met je trein. Je komt hier kwarten in september ergens de album ik nog presenteren, maar dat sluiten we nou even aan beide. Doe en Esther. What's the story? Nou ja, toen je vriend wie mijn verkering natuurlijk uitging. Oh? Nou, dat had ik mist. Nee. Wij, sorry. Nee, wij zijn toch lied vregen. Tenminste, lied het mij en Koen Haringa vregen om een nieuw concept te schroeven van lied. Het hebben dien. Ik ben er op een gegeven moment uitgestapt. Wij hebben het ongeleverd. En Koen is verder gegaan maar lied om het uit te werken. Koen had mij toen we benaderen van, goh, zo is het mooi dan wel. En toen zei ik van, ja, wat leuk, wat vertel over het project. Maar nee, toen zei ik Koen van, nou, ik zou er graag maar Esther op het podium deel zetten bij lied. En maak je maar iets. Ja.
Dus wij hebben deze week zitten, want we krijgen waarom met de drukte. En tenminste ik en jij ook volgens mij. Maar we hebben deze week hebben zitten. We hebben wat voor die maken. Nou ja, en voor iedereen thuis. Ja. En Gerard is volgens mij de voorzitter van Lied. Praat maar eens even mij hoe dat hele Lied gebeurt. Onderdeel van Lied is dus eigenlijk een soort speciaal project waarin creatieve mensen, vooral ook muzikanten, bij elkaar gebracht worden. Leuke, gekke combinaties in ieder geval. En dit vind ik wel een hele bijzondere combinatie. Daar praten we straks even verder over, want ik wil hem nou. Ik wil hem jaren. Maar je noemt eerst. Maar u noemt het de Gerard eerst? Of was het eerst? Nou, zeg maar wat je hem zelf het liefst. Zullen we de spanning opbouwen? Ja, vind ik prima. Super. Dus de eerste in zelf of Esther in? Of, Nee, Esther is het meer zenuwachtig, dus dan hebben we dat maar wel. Nee, doe je solo nummer dan eerst? Ja, dat klopt. Okay. Hoe heet het? Verspeelde tijd. Ga je geen ingewikkelde vragen meer stellen? Dit is de eerste keer naar december. Ik kan alleen maar Pino Holle van moeilijke vragen. Ik vind het mooi dat het best. Esther de Jong. Live in Noorderwin. Gedachtes zijn overal, niet vast te pinnen. Mijn gedachtes zijn overal, niet aan beginnen. Begin niet aan mij, ik ben verspilde tijd. Ik weet niet waar ik ben. Ik spring van hier naar daar. Ik weet niet waar ik ben. Ik sta en ik staar. Ik staar naar mijn leven. En het duurt maar even. Of ik ben afgeleid. Maar geef me de tijd. En de ruimte om mezelf te kunnen zijn en te zijn wie ik ken. Ik herken mezelf niet meer om te zijn wie ik ben. En dan ben ik er weer, maar ik raak me steeds kwijt in iets van eenzaamheid. Dat ik ben vergeten en nooit wordt begrepen, maar niet eens door mezelf. Dus hoe moet ik nou weten hoe te leven met iedereen, hoe te leven in het algemeen. Er zijn veel te veel mensen en veel te veel regels. En hoe langer je leeft, des te meer gevallen steken. Recht zo die gaat, bergafwaarts en hier blijf ik steken. Mijn gedachtes zijn overal, niet vast te pinnen. Mijn gedachtes zijn overal, niet aan beginnen. Begin niet aan mij, ben verspilde tijd. Begin niet aan mij, ben verspilde tijd. Wauw. Piekenvel, straks zullen ze optreden together met Wiebe Kaspersier en we doen nog volle meer muzikaal en we praten nog heel leuke dingen die al die komen, maar eerst nice. Graag dadelijk. Bij Lotto kun je al voor €2 miljonair zijn.
En deze zaterdag staat de Lotto-jackpot op 4,3 miljoen euro. Dus speel ook mee. Je hebt nog tot zaterdag 6 uur om je lot te kopen. Ga snel naar de winkel of lotto.nl. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust, 18+. Last van rugpijn? Gebruik Perskindol. Perskindol, sterker dan jouw pijn. Een gladde, soepele en frisse huid? Nieuw bij Trekpleister. Neutrogena Hydro Boost. De dagelijkse basis voor een gezonde huid. Nu alles van Neutrogena. 30% korting. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Last van rugpijn? Gebruik Perskindol Active Gel. Perskindol, sterker dan jouw pijn. Koop Perskindol bij Ethos. Yes, het is weer tijd om te barbecuen. En bij Jumbo hebben we alles voor een heerlijke barbecue. Zoals onze lekkere biefstukspiesjes, grillburgers, gambaspiezen, grove groenten en nog veel meer vlees, vis of vega voor op de barbecue. 3 voor €9. Niet 1 week, maar tot het eind van de zomer. Jumbo, ook voor de barbecue. Elke dag euro's goedkoper. Breaking news. Maak kennis met een e-bike van wereldklasse. De Stella Cosmo. Uitgerust met een zeer krachtige Bosch middenmotor en de allernieuwste technologie. Je ontvangt nu tijdens de e-bike sale tijdelijk tot 42% korting. Kijk op stella.nl. Mensen vragen mij wel eens, Erbe, hoe verduurzaam jij? Nou, ik bespaar gas met een warmtepomp van Daikin. Wist je dat je met een Daikin warmtepomp ook je huis kunt koelen? Meer weten over warmtepompen en Daikin? Ga naar hetnieuweverwarmen.nl. Voor iedereen die niets heeft met elektrisch en liever gewoon een Golf rijdt, hebben we goed nieuws. De Volkswagen e-Golf. De vertrouwde Golf met de E van elektrisch. 100% Golf, 100% Volkswagen. Het enige waar je op inlevert is de bijtelling. Want tot het eind van dit jaar is die maar 4%. De e-Golf is per direct leverbaar en je rijdt hem al vanaf €50 bijtelling per maand. Een vertrouwde Golf, maar dan elektrisch. Wat wil je nog meer? Kijk op Volkswagen.nl. Check op hetnieuweverwarmen.nl of jouw huis al ready is voor een Daikin warmtepomp. Het is finale zomersale bij Carpetride. Alleen nu krijg je kortingen tot wel 50%. Dat is heel veel voordeel op vloeren, vloerkleden, gordijnen en raamdecoratie. De finale sale eindigt dit weekend. Carpetride, de vloerenspecialist. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Eerst in Noorderwien weer naar de vakantie. Het is hier gezellig, het is druk, muzikaal. We gaan er net lang over praten, maar ik nee, Harkim, nee, het is nice, no verzwargen terug. Dit is De gemeente Skielge doet zijn best om de vergunningen voor het festival Eiland toch voor elkaar te krijgen. Dat festival zou tak een week beginnen matten, maar de jochters korsten juist de omjouwingsvergunning omdat er procedurele flaters maken binnen. Burgemeester Wassink van Skielge wil er alles aan doen om het festival toch terug in te leiden. Ik kan het niet garanderen. Wij zetten ons als college ervoor in om met die uitspraak van de rechter toch zo goed mogelijk aan de slag te gaan. En ja, begin volgende week. Dan zal het toch wel totale duidelijkheid moeten zijn. Want dan zitten we heel dicht voor de datum van het festival. Reuzenredbouwer Mondiaal uit Terband is er ook dwaande maar een van de heegste reuzenreden van de wereld. Dat maakt hoe een mannen als het waar in Hyde Park in Londen komen te staan. Een flinke put voor het bedrijf en de vraag is of het reuzenred op het tijd kleren komt. Maar het eeg op de zwierigheden niet verwachten worden, maar het eeg op de Brexit. Toch bleef de focus lezen op het zo gauw mogelijk bouwen van de constructie, zei Sibylle Dauma van Mondiaal. Belangrijk voor ons is dat we machine bouwen die dat uiteindelijk de klanten mee de voeten kennen. Ik denk net dat je al te volle door de politiek erin leiden laten maken. Bondscoach Erwin van der Looy van Jong Oranje had Heerenveen-speler Cheryl Floranes selecteerd voor de EK-kwalificatiewedstrijd in Jong Cyprus. Floranes is de enigste speler van Heerenveen in de selectie. Het dueltje Cyprus is de eerste wedstrijd van Jong Oranje in de kwalificatieriegen voor het EK 2021 in Hongarije en Slovenië. Jong Nederland Jong Cyprus is op 10 september in Doetinchem. Burgemeester Buma van Ljouwert had 2 huizen in de stad sluiten litten omdat de politie de drugs vond hier. Het gaat om een huis aan de Flatstritten en een aan de Bordinewai. In het huis aan de Flatstritten vond de politie de synthetische drug MDMA en ook GHB en groenstoffen voor de productie van GHB. In het huis aan de Bordinewai waard er een hennepkwekerij vonden. Ook in Wierum in Noord-Friesland is een huis sletten, troch de burgemeester omdat er eerder een hennepkwekerij onder zijn baard. Dat huis bleef in elk geval de eerste 3 maanden dicht.
Dan het waar. De zin is erbij, maar de loft kan ook wel eens berinnen. Er zit een matige zuidwestelijke wind en het is een graad of 22. Morgen volop zinnen. Het wordt flink warm, boppen de 24 graden. Nachts dan is er kans op een bui. S'nachts is het meer droog, maar wel een stik frisser. Dan is het om de 19 graden heen. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Inspiratie en handige tips van Intuin vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Aldi is volgens de Consumentenbond alweer de goedkoopste voor alle dagelijkse boodschappen. Bespaar tot wel 40% met onze huismerken van A-merkkwaliteit. En Aldi heeft elke week superscherpe acties zoals nu snoeptomaten. 1 kilo met 50% korting voor maar €2,49. Natuurlijk, Aldi. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Die vakantiebaard die kan eraf hoor. Nu bij Kruidvat Gillette voordeelverpakking met €20 korting en een gratis activity tracker ter waarde van €19,99. Dat is lekker thuiskomen zeg. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Meer dan 300 gordijnen. Jij shopt het bij Quantum. Al vanaf €5 per meter. En nu ruim 80 gordijnen gratis op maat gemaakt. Bestel in jouw winkel of op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Rob Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Als ze optreden hier van Minke en Lucia, het duo. Ze voelen in de prijzen trouwens, maar ze zullen ook nog pro optreden. Onder andere op het Jester Barn Festival. Dus dat dit weekend in Ekwerd trouwens. En in dat ramp heb ik weer Sita en Marije straks in het laatste horen spelen. Together met de Diva's. Zit ik er ook maar even bij. We gaan nog een lied praten. Festivals. Komt er al hier rond. Rudy Stuwes, kunstenaar, Flynn wie hij hier met zijn performance actor. Dat er together met zaken Hilkema de muzikant. En hij mailde me, ik even een reclame, we hebben weer een performance. Ik denk, nou, dan kom maar even. Stap maar op een fiets. Het is mooi waakjes hier. Ik wil even komen. Kom ik even, Del. Dag Rudy. Praat ik er zelf even over. Ja, toch? Ja, helemaal goed, helemaal goed. Maar je hebt weer een performance, toch? Ja, wij jou Joen om 9 uur in de Stadsoas, dat zit nou in Neushoorn. Ja. In het loading dock jou weer een performance met een soundscape van zaken en een schilderij van mij. Ja, met een totaal onvoorspelbaar verloop, mag ik het zo zeggen? Nou, of er zit toch iets van structuur in? Ik heb deze keer betocht dat ik wat ik maatje wil. Dus deze keer dat ik bedij weer toch ik vanaf de show wel wat er gebeurt. Want dat gebeurt er namelijk. Het is een interactie met zaken en muziek. Ja. En zaken reageert weer op mijn schilderen. Maar ik heb nou wel betocht dat ik daar wat ik daar maatje wil. Ja, ja. Het is een hele hoge muur, dus ik wil eigenlijk graag. Ik ben heel lang al mijn grote gezichten dwaande. Okay. Van 2 meter hoog en 1 meter breed. Maar dit is wel, ik denk wel 4 meter hoog. Dus dat is wel de uitdaging. Dat is zeker een uitdaging. Ja, een grote trappen bij. Ja. Op een bestaande morgen begreep ik dat nog goed. Want toen was hier en toen had je doeken beschilderen. Ja, dit is een bestaande morgen van het loading dock van Neushoorn. Ja. En dat hebben ze tot de beschikking gekregen. Vorig jaar ziet de Stadsoase in het gebouw wat nou al die appartementen komen. Ja, het Oor-Egon-gebouw. Ja, Oor-Egon-gebouw. Ze zitten nu in de Neushoorn in het café. En het loading dock is een soort speeltuin, zeg maar. Ja. Even hoe die performance, voor de mensen die het nog een beetje heel mij krijgen. Zaken Hilkema pakt eigenlijk de gitaar met een heel soort effecten. Het zijn soundscapes, hè? Dus vrij langgerekte nummers. Ja. Ter ondersteuning van die schilderwerk eigenlijk. Hè? Nou, ondersteuning, het beïnvloedt elkaar. Ik zeg altijd, het vreemde is, we hebben oude notities die hebben we oefenen. En dan gebeurt er weer heel wat oors bij mij op doek dan dat ik denk van tevoren, gewoon misschien maak ik dat wel. En, maar ik denk me als zaken bijvoorbeeld wat heftiger beginnen te spelen op zijn gitaar. Gist u dat dan mij in die schilderen? Hoe werkt het dat? Onbewust denk ik wel. Want zaken zijn heel vaak achteraf van toen ik dit deed, toen ging het zo ineens zo. Maar dat heb ik dan zelf net in de gaten. Nee. Want ik zie er eigenlijk als een autistisch jonkje wat te spelen. In je eigen bubbel dus. In je eigen bubbel, ja. Ik kreeg wel oude Ron het Joen ook commentaar dus dat ik heel erg met mezelf dwaande wie de hele Joen. Dus dat is dan het nadeel. Maar ja, goed. Commentaar krijg je alle kerels op de wereld voor. Nou, dat is ik dat helemaal weer. Het weer niks wat vooral. Mijn dochter en mijn vrouw. Nou, verbaast me dat helemaal niet. Nee. Ik kan zeker eens wat meer vertellen, maar waar krijg je het net in?
Oké, maar toen kwam ze dus ook een beetje uit die trance, de wist van het werk geweest en maakte er nou een flauw grapje van, maar dan best dus echt wel echt in die eigen wereld. Wij beginnen, we zetten op, zaken het altijd wat meer tijd nodig om alles in elkaar, alle plugjes en alle snoertjes bij elkaar te krijgen. Ja. Ik ben gauw klaar, ik zet mijn trolley met olieverfdel en ik wacht tot hij klaar is. Ja. En dan gebeurt er wel wat. En ja, ik vind dat heel magisch. Ik bedoel, iedere keer, ik heb oude juli in Amsterdam op een pontfeest staan te schilderen met een orenmuzikant. Dat werken ik op een of andere manier. Wij middies kwamen elkaar zien en hij wil ik regelen wat zaken kon net. En we praten 4 minuten en hij weet precies wat het gaat. En alleen nog toen is het mijns inziens een beetje misleren, omdat ik toch hier om 12 doeken te maken. En nou, daar zit wel 4 of 6 bij dat ik dacht van, dat maakt me net. Maar goed, er winnen 4, dus wel goed. Dat gaat het om. Ruud Steven, hoe laat die jong? Nog een uur jong in de loading dock van Neushoorn. Even praktisch, mensen, als je spelen en schilderen, met elkaar praten of Gewoon vrij inlopen en om mijn pad door ze mij. Dat wordt dat moeilijk, maar... Nee, maar toen hoeft net stil te zitten. Nee, absoluut net. Absoluut net. Stadsoase, Neushoorn, Jong, net steen aan mijn henen. De performance van Sake Hilkema en Rudy Stuwe. Leuk te zien. Dankjewel jongen. Succes. Tot de volgende keer. Ik geef weer naar Minke en Lucia. Het duo dat de Frieske Singer-Songwriter Contest won had. Maar morgen op het Jester Barn Festival stienen. Wat binnen ambities dames? Binnen 2 jaar Ziggo Dome en die kant maar wat op? Of? Nou, jawel. Ja, wat het wat. Ja. Nee, maar je bent per jaar bezig. Studio, albums, dat soort dingen. Of zit je hem lekker spelen? We gewoon eerst wat Friestalige noemers? Eerst wat lekker spelen in Friesland. En beetje erin komen? Ja, precies. Even wat voet onder de groen. En dan zien we wel verder. Wat zit je, mij horen we nog net helemaal in dat circuit van singer-songwriters, troubadours? Nou, het valt nog wel mee. We zijn eigenlijk, nu we het Friese repertoire compleet hebben, zeg maar, kunnen we de boer op. Ja. En dus we speelden wel op festivals natuurlijk, vaak als openingsact ook wel. En ook wel bij speciale gelegenheden. Ja. Maar nu gaat er een andere wereld open en dat vinden we hartstikke leuk. Nou kijk, dat is heel erg graag. Welk nummer geef je het aan? Nachts. Minke en Lucia, live in Noorwegen. De mannen had het laatste woord. Sterrenbemen, stil de schiemen, just de vogels zwijgen, just de vogels ze zwijgen. Triest is het zwiert van de nacht, zeeft in het mosk, sjoch omheen, sterren struien ze strielen. Sterren struien ze strielen, diep in het woord, zonder de zinnen, zonder nood kan ik herinneren. Diep in het woord, zonder de zinnen, zonder nood kan ik herinneren. In het diepst van de nacht, dan strielen de sterren. In het diepst van de nacht, dan komt wij bij mij. Diepst van de nacht, dan sjoch ik de sterren. In het diepst van de nacht, dan ben ik weer vrij. In het diepst van de nacht, dan ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Stilte, de nacht is voorbij. Lucht, grieën, de vogel is weer vrij. Sterren, bleef bij mij. Sterren, bleef bij mij. Diep in het woord, zonder de zinnen, zonder nood. Kan ik herinneren, diep in het woord, zonder de zinnen, zonder nood. Kan ik herinneren, in het diepst van
de nacht, dan strelen de sterren in het diepst van de nacht. Dan komst weer bij mij in het diepst van de nacht. Dan sjoch ik de sterren in het diepst van de nacht. Dan ben ik weer vrij in het diepst van de nacht. Dan ben ik weer vrij, ben ik weer vrij, ben ik weer vrij, ben ik weer vrij. Vrij ben ik weer vrij, ben ik weer vrij, ben ik weer vrij. Dank u wel. Minke en Lucia, zullen we de verhoord in, daar helpen we ze graag mee. Zeker bij Noorderwiem daar een podium om te gaan. Doordat we graag gewoon leert, daar komen we de komende weekend man zeker vaker bij om. Een aantal finalisten zullen hier nog deel komen, sowieso in de hele programmering van Omroep Friesland Radio. En een aantal speciale projecten zullen wij ook nog een podium ontbieden. Onder andere die dus van Esther de Jong en Wiebe Kaspers. Esther had haar solo nummer al die, want we gingen oppraten dat je hem eerst even solo spelen en dan de grand finale, maak ik het zo neer? Ja. Of maak ik de spanning nog wel heel heug? Ja, nou, ik ben al zenuwachtig, dus, maar goed. Ja. En de game nou eerst in solo dan? Ja. Oké, welk nummer is dan? Nou, ik kwam hier binnen en ik weet eigenlijk van de morgen een beetje vierten dat we nog een solo dan mochten. Maar toen zei Martijn, waar ben je? Martijn is goed. Ja, die zit weer boeten. Nou, die hier die naam het lied Galileo, maar ik weet altijd. Bedoelt hij nou Galileo van mij? Ja, zeker. Zeker. Nou, super. Ja. En toen dacht ik van ja, dat is want ik ga net iets spelen van het nieuwe album. De spanning Martijn nog even niet bedoel. En dit nummer is een Friesktalig nummer van mijn eerste album. En dat ik dacht van nou, dat verliert ik in het nou al ergens waar onder het stof waai haal je. Dus ik schaam me wel, want ik heb de tekst erbij. Maar, dat vertellen we gewoon net verder. Super. Ja, mooi. Martijn, wat hartstikke goede ideeën, jongen. Hartstikke mooi. Maar goed, Wiebe moet het uitvieren met de nodige spanning. Maar het komt wel goed, want het is een fantastisch talent. Wiebe Kaspers, dames en heren, in Noorderwien Live. Eeuwen verlien, Galileo die dit. Du leven vanken hier in dit gebied. De dag is dat het baden, Joes op het plan. Luister eerst hem lang uit de 13e rang. Pas doet ze weer bij wie, kwam het volk dichterbij. En op haar een kruisverheer stammerde zij. Ik roen haar niet hoor, maar mijn huid doet ik zeg. Dat mijn huid in een vierte, maar mijn stier in Ik heb het droog, het maakt het net wat ik doe. Praat kilostritten, terug sterren het loon.
Grad vol variaties, zelfs uit eerste hand. Kon zijn dat ze gek weer volslaan in het is. Oren voen in het duivel en heksenbewijs. Men zich haar net is, maar de nekken nog on. Geen brood voor zijn ben, maar wat dremerig verstond. Het wie al te let, doet zij blikken van. En mij kom van de heegste beam sprong. En lood zo. Galileo zei dat de aarde draait om de zinnen. En ik zong een lied dat het alles gaat om uw vriendinnen. Een heger complot of een hoopvol verhaal. Een blikken van God. Bloed heegmoed fataal. Het verhaal is van ouders op ouders verteld. En jaren verlien droeg mijn mammy op een stelt. En al weet ik wel beter, ik al had het geen zin. Ik zag scherp om mij heen, omdat ik schreeuwen kan. Ik hou het droog. Het maakt het neer wat ik doe. Ik hou het droog. Het maakt het net wat ik doe. Wauw, fantastisch. Wiebe Kaspers. Goed, dan maar het brengt je meidje naar je lied. Ik zeg dat vrouwen zijn bij dat de inschroeving van 2019 lied waar iepen is. Dat kan nog zo'n september. Straks Gerard van der Veer nog even kwart oren alle projecten die erbij zitten. Want lied is wel echt wel degelijk om een wat oren wij in te stekken met speciale projecten. En dan komen we eigenlijk bij Jim uit en Jim beiden. Want ja, je zegt helemaal bij hem een nummerskrum als je beiden of een bestaand nummer bewerken. Nou, we hebben eerst moesten aan zitten. Hè? Nou ja, inspireer. Nee, we hebben eerst maar eens even koffie dronken. Ja. En op een gegeven moment maar wat skreun. Wat improviseerd, wat skreun. En toen hebben we Arun en Tiesje zitten. En maar eens ja, gewoon maar skreun. Ja. En wij hadden eigenlijk beide een keer het beste schreeuwen als we alleen schreeuwen. Okay. Denk ik. Ja. Ja. Klein beetje. Denk het wel. Ja. Ja, ik kan me voorstellen, je creatief lekker in je eigen wereldje zitten, gewoon lekker pielen. Ja, en ik ben altijd wel heel erg bezig met het oordeel van een ander. Dus ik hou gewoon iets van samen schrijven, want dan ben ik te erg bezig met de ander. Ja. Eerst voor jezelf? Liever wel, ja. Alleen het is toch wel weer leuk om dat dan even uit te testen. Ja.
Hoe is dat? Jullie zijn twee enorme creatieve geesten. Ja, hoewel ik het erg leuk vond ik het wel gewoon heel moeilijk. Ja. En ook wel heel inspirerend als ik zie hoe Wiebe bijvoorbeeld op de piano en gitaar gewoon lekker virtuoos zo speelt wat hij maar denkt. En ik heb wel vaak dat ik iets denk, maar ik kan het niet spelen. Zeg maar. Nou ja, in dat opzicht de ideale combinatie. Zullen we het niet ingewikkelder maken dan het is? Zullen we het gewoon lekker spelen? Ja, let vooral op de tweede zin van het tweede couplet. Hoe creatieve geestespretzen. Dames en heren, ja, maar dan gebeurt er echt iets speciaals. Wie zongt Esther? Wie ben Esther? Ik vind het een grote eer en ik vind het echt heel leuk dat je met je beiden hier eens een keer spelen in deze studio. Want ik ken je beiden al lang. Maar nou in dit geval ik nog eens combinatie. Zij pakt nog even een slokje water. Ik kon je morgen vanwege Lied het speciale project Wiebe en Esther. So you'd like to be a cat? Yeah, or a bird. So I can at least fly. It's the ultimate dream. When you realize this is a dream, then you fly, and then just fly. I seem to want just to fly. But a cat is not that bad. Ik ben er net bij. Ben er gewoon net bij. Ik mis het saffelste gesprek dat ik wanhopig weer rondrafel. Ik ben er net bij. En ik doe echt mijn best. Ik dacht dat ik alles hier, maar de laatste zin. And if I told you, you can be a cat, Then tell me how. you just lay down if you dare. I do. I think I can. You know you don't. Not today. And you won't. You hide away. In somebody else's mind. Ben er net bij. Ben er gewoon net bij. Ik mis het saffelste gesprek dat ik wanhopig weer ontrafel. Ben er net bij. En ik toch echt mijn best. Ik toch dat ik alles hier, maar de laatste zin.
lijkt nog op tafel. Magisch. Ongelooflijk. Wat mooi. Piekenveld. Dank u wel. We praten nog wel eens over Esther de Jong en Wiebe Kasper. Straks sowieso even mijn leerorganisatie. Want dit is een soort side project. Het is hartstikke mooi. En dat levert dus dit soort nummers op. Piekenveld dus. Straks verder met Noorderwiel Live. Vitamine B12 is essentieel voor ons lichaam en is goed voor je energieniveau en geheugen. Maar de opname is vaak niet optimaal. Wist je dat de neus uiterst geschikt is voor de efficiënte opname van B12? Daarom nu de B12 neusspray van Pronofit. Want niet de inname, maar de opname doet ertoe. Voel je weer fit met Pronofit. Voor niets gaat de zon op. Ken je die uitspraak? Het betekent dat niets gratis is in de wereld, behalve de zon. En de zon scheen veel deze zomer. Lange dagen vol gezelligheid, erop uitgaan, dat is de zomer. En om in deze zomerse sferen te blijven, komt Alfa Romeo met zonnig voordeel. Zo koop je tot eind september een Alfa Romeo Mito, Stelvio of Giulia zonder BTW. De BTW-vrijweken laten de zomer nog langer duren. Kijk op alfaromeo.nl. Via de neus is de opname van vitamine B12 optimaal. Zo houd je gemakkelijk en snel je B12-spiegel op peil. Bestel de B12 neusspray op pronofit.nl. Vlucht voor de boeg? Parkeer je dan hier? Of misschien toch liever hier? Precies, want er is er maar één waarbij je parkeert op bekend terrein. Beter sta je op de officiële parking van Schiphol. Altijd een plek die bij je past. Schiphol.nl/parkeren. Dagelijks last van gewrichtspijn? Gebruik dan BioFreeze. De koele pijnverlichtende gel die snel werkt. Koop BioFreeze nu bij Kruidvat en verlicht je pijn. Beter sta je op de officiële parking van Schiphol. Reserveer nu via schiphol.nl/parkeren. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Christian Bonenbakker met het NOS Journaal. Burgemeester Abu Taleb is verheugd over de komst van het Songfestival naar Rotterdam. Hij is nog met vakantie, maar heeft in een video gezegd dat het geweldig groot nieuws is en dat de wethouder geen tijd te verliezen heeft. Burgemeester Pen van Maastricht vindt het teleurstellend dat de organisatie niet voor Maastricht heeft gekozen, maar ze vindt het belangrijkste dat er een mooi Songfestival komt. De Britse regering is 3 keer aangeklaagd voor het langer schorsen van het Lagerhuis. Er worden procedures voorbereid in Noord-Ierland, Schotland en Engeland. Premier Johnson stuurt het Lagerhuis van 9 september tot 14 oktober op verlengd reces. En op 31 oktober is het debat over de Brexit. Volgens critici is 2 weken voorbereiding te weinig. Vanochtend was er in Schotland al een spoedprocedure om de beslissing van Johnson te verwerpen. Maar de rechter vond het niet nodig om direct in te grijpen en wil de argumenten van beide partijen volgende week uitgebreid horen. Ook in Noord-Ierland en Londen dienen de zaken volgende week. De Nederlandse ziekenhuizen willen dat het kabinet meebetaalt aan de loonsverhoging voor verpleegkundigen. Ze zeggen dat ze de kosten niet alleen kunnen dragen. De onderhandelingen met de bonden over een nieuwe CAO zitten al maanden vast. Justitie onderzoekt het hacken van tachografen in vrachtwagens. Het Openbaar Ministerie gaat ervan uit dat in Nederland tientallen wagens rijden met een gemanipuleerde meter om de rij- en rusttijden bij te houden. Daarmee kunnen truckers langer doorrijden en tijd en geld besparen. Volgens het OM zijn de tachografen gemaakt door een bende uit Polen die samenwerkt met installateurs in andere Europese landen. Ze zouden zo ingenieus zijn gemanipuleerd dat het nauwelijks te ontdekken valt. Het weer, het is vrij zonnig. De maxima liggen tussen de 21 en 25 graden. Ook morgen droog en zonnig met een maximumtemperatuur in het zuiden van 30 graden. Later op de dag neemt de kans op bewolking toe vanuit het westen. Zondag kans op buien en een stuk frisser. Dit was het NOS Journaal. Nog 1 uur te gaan met deze eerste Noorderwind naar de vakantiestop. En dat vieren we aan. Mij onder oren de divas. Mike, Mink en Lucia zullen nog een noemen spelen. En we gaan nog volle meer gasten in de studio. Wees er lekker bij. Radio, televisie, internet. Noorderwind Live. Hey, koopjesgek. Het is Xenomania. Met waanzinnig veel voordeel op de gekke opruimers. Zoals clipboxen nu 3 voor €10 of alle prullenbakken 25% korting. Shop je gek in een van de 150 winkels of online. Ontdek het. Xenos.
Snijn in Bureau de Vries. Jester Nijtjerk als laatste in de riege Simmerdwarpen. Hoe braas bent Udi, Robta Boys en de Nije Squallen. Maar ik hoor de bijzondere skiertnis, oer grutte tenten, nu veraardige racemonsters en een bijzonder drankwargel. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Breaking news. Maak kennis met een e-bike van wereldklasse. De Stella Cosmo. Uitgerust met een zeer krachtige Bosch middenmotor en de allernieuwste technologie. Je ontvangt nu tijdens de e-bike sale tijdelijk tot 42% korting. Kijk op stella.nl. Hou dat heerlijke gezonde gevoel van de zomer nog even vast. Bij Dio&DA helpen we je graag met voedingssupplementen, zoals Lucovitaal. Nu alle Lucovitaal 1+1 gratis. Dio&DA, de drogist met aandacht. Aldi is volgens de Consumentenbond alweer de goedkoopste voor alle dagelijkse boodschappen. Bespaar tot wel 40% met onze huismerken van A-merkkwaliteit. En Aldi heeft elke week superscherpe acties zoals nu witte druiven. 1 kilo voor maar 1,69. Tot zo. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste derde uur, dus alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Als het bij de Diva's hier, dat wordt fantastisch. Sita en Marije zullen nog optreden. Een geweldig duo. Dat had al eens te kennen bij het Jester Barn Festival. En Minke en Lucia, die zullen direct nog spelen, dus die zullen straks ook nog een nummer doen. We hebben nog horen zaken, ik zit nog even over lied praten. Maar we beginnen eerst even met 3 heren, die kom je binnen met. Even zien, die ene had een zwart t-shirt aan en de andere reed, hoenenwipperrok. Waar is nou het belangrijkste? Die met het zwarte of het rode t-shirt? Dit ben onze crew-shirt, steeds maar. Ja? We hebben elke keer hebben we een nieuwe kleur van de merchandising. En dit hier is thema red. Ja. Dus dit ben dus eigenlijk onze eigen shirts. Maar ik, alle kleuren van regenboog gaan wel gewoon. Ja. Stel je jezelf even voor. Ja, ik ben Arnold Wiegersma. Ik ben Ruud de Haas. René Zwaagstra. En hoenenwipperrok is Reense Megeerst, mag ik er even bij zeggen. Had je woorden, want voor hoeveelste keer werd dit georganiseerd? Ja, de 9e hier al. 9e hier al? Ja, de 9e hier al. Ja. Dat is een heel georganiseerde. Ja, dat is altijd wel mooi om te regelen met de hele groep. Ja, mooie vriendenploeg, dat is altijd wel geweldig om te regelen. Ja, en zou je een beetje ontstaan als vriendengroep om een keer wat leuks te doen? Ja, zij is inderdaad wel begonnen. Ik weet het toen zelf net bij hen. Johan en Jolien, mocht ik dan inderdaad gaan natuurlijk. Maar ook je daarom. Ja, nou ja, zeg maar. Ja, maar Johan en Jolien ben hun begonnen. Het is ontstaan een beetje als jetjefeestje, in een lidstandje. En op een gegeven moment werd dat alweer een beetje wat groter. En toen kwam er een melkbus bij de door. Daar kon iedereen zijn donaties in gooien. Dat was prachtig mooi. Maar op een gegeven moment rond het touw wat uit de hoorn en het moest toch een beetje officieel worden. Dus vandaar dat het het meestal. Ja, zeker. Ja. Ja. Mooie t-shirts. Van een feestje. Nee, hoe groot is het? Verwacht je met Protomees? Nou, we verwachten je mooi jong, wel 1000 man. 1000 man? Ja, dat verwachten we wel. 1500? Ja, maar wat ben je en dan zijn ze toen 2000. Ja, ik denk 2300. Nou, dat pak ik hem nog een extra op. Maar gewoon op inhaken trouwens. Deze jongen, we zijn nog steeds groter aan het worden. En hij dacht, hoe per je bent groter als Waardrak. Ja, hè? Ja, Willem, denk er maar om. Maar nog wel even terug. Ik daag hem uit bij deze, dat vind ik hartstikke mooi. Hey, even over de naam, hoenenwipperrok. Weet je maar wat het hoenenwip min houdt dan? Ja, best wel. Zo hoenenwippers, dat is bijnaam van mensen uit Drenthe Megeerst. Ja. En dat wie vroeger een traditie, het hoenenwippen, op merken. Dat wie gruwelijk. Nou ja, dat is jouw mening. Oh. Maar zo, toen hingen ze dus 2 mannen een touw. En die wippen dan zo'n hoen over de veert. En dan moest een man aan de overkant hem opvangen. Ja. Jack Bottleneck, die zal ik bij hem spelen trouwens. Die had nog even wat van mij opzocht. Die had een heel mooi tegeltje maken trouwens van het optreden. Die is heel creatief. Hoenenwipper rocker in zijn eerst. Maar een soort tegeltje dat je vroeger in de wc hier en kleintje matinee vanaf 4 uur. Ja. Maar ik kreeg een mooie orde uitlis van dat hoenenwippen. Maar je vertelt het zo. Het is een touw en die hoen die rond erheen. En dan wipt die touw omheen en zit die hoen in de lucht. Zodat de hond met kracht omhoog geslingerd, gewipt werd. Soms zeer hoog, hoe hoger hoe mooier. Om daarna, en dan komt het gruwelijke,
al jankende, met een smak weer op den neer te vallen en soms anders als de katten ten jeersem poten, ribben of nek te breken. Ja, dat jat erbij, ja. En elke keer... Doe volgens mij te gevoelig. Ja, ja dan lukt ik me meer gewoon. Ja. Ik wil net mee. Doe je hem dat nog in eens met eerst of niet? Nee, net meer. Nee, hè? Nee, dat is alleen al, maar nu net meer. Ik vond het vrij heftig. Ja, het ken eigenlijk niet. Ik vind het een prachtige naam, jongens. En die traditie. Had het lang spelen bij hem of net? Weet je hem dat net? Die traditie, dat waar ik eerlijk zo net zei. Dat is zwier van mijn tier. Dus ja. Goed, morgen is het weer 4. Ja, wis. En we hadden line-up, hadden we achter op het shirt. Let even zien. Mijn beste kant in beeld. Ja. Maar stoet even vallen. Nou, ik wil het al. De hoenekop hebben we bovenaan een goed is. Dan gaan we rendak. Nou, hoenekop kan iedereen hier wel heen natuurlijk. Voor de rest hebben we vooral heel veel lokaal talent. Rendak, die hadden wel helaas zijn laatste optreden buis. Dan hebben we Jack Bottleneck, die kennen natuurlijk ook al wel. En dan hebben we nog een mooi talentvol bandje, Corneum. Eigenlijk de geest, bedaard. Dus een mooie line-up. Hoe laat begint het? Het begint op 4 uur, hebben we matinee. Ja. Dat uur of zo, denk ik. Ja. En dan om 9 uur gaat het weer riepen. En dan hebben we echt een feest. Eens begint dit morgen op een hasses. Ja, maar ze wel bereiken niet. Ja. Maar meestal een kaart, keep je van tevoren of is er geen nee te keer? Nou, dat kan. Er staat een link in bio op Instagram en Facebook en zo. Ja. En, maar dan ben ik nog wel een kaart te krijgen en door. Ja. Hoene, Wipper, Rock, met de Hoenekop, Jack Bottleneck en andere bands. Morgen voor de 9e keer. En je bent gelukkig geen echte Hoenewippers meer. Het is u vergeven. Dankjewel. Ik ben geen Hoenemooi, hè, maar ik vind wel, ik zou die beest nog helemaal omheen. Succes, jongens! Dankjewel. Mooi. Straks de divas, maar ik ga nog eerst terug naar Lucia en Minke. Ja, ik ben steeds geneigd om het verkeerd om te zetten. Maar Minke en Lucia. Ja. Heb je er zelf nog goed gediscussieerd hoe de volgorde of net? Nou, Minke schrijft alle nummers. Ja. Dus, doe maar eens als eerste. Ja, die mag als eerste. Ja, zeker. Ja. Je mag alleen maar zijn, lekker spelen, lekker Frieske nummers crewen en voor de rest jog je hem voorlopig wel even. Dus je kom je hem gewoon wel weer om, hoop ik toch in de studio. Ja, dat hoop ik. Ik nodig hem bij deze uit. Welke nummer ga je hem doen nou? Skaat. Laatste nummer, helaas al van een beetje van Minke en Lucia, live in Noorderwien. Skaat. In de stad has me voel, 4 van mijn groen werd het gas. De beemen, de kei vredig steen en ik wil graag waarom. Maar de tijd had het woen van mijn wil, brozel en lied. Wie is mij het paard waarom? Wie is mij het paard waarom? In het huis van mijn droom zie ik die steen in het licht uit het zicht van de nacht. En daar viel zat dichtbij, maar dat is net van mij. Mijn hoop, mijn triest en verdriet. Wie is mij het paard waarom? Wie is mij het paard waarom? Jou mij dien hoorn en breng mij het loon. Werd de wien mij satreeuwt en satrees. Op de dik bij de zee waait de wind o zo vol. Keel is mijn hart, mijn gevoel. Maar ik heb mij verzint, net een die het zich van die hart, grimmig en grauw. Dit paard is te dreig en de prijs is te heeg. Let me gaan in het skaat van de nacht. Wie is mij het paard waarom? Wie is mij het paard waarom? Jou mij dien hoorn en breng mij het loon. Werd de wind mij satreeuwt en satreest. Op de diep bij de zee waait de wind o zo vol. Keel is mijn hart, mijn gevoel. Jou mij dien hoorn en breng mij het loon. Werd de wind mij satreeuwt en satreest.
Jou mij dien hoon en breng mij het loon, waar de wien mij zat trilt en zat tris. Jou mij dien hoon en breng mij het loon, waar de wien mij zat trilt en zat tris. Jou mij dien hoon, jou mij dien hoon. Dank u wel. Hele mooie liedse versjes. Echt nog in het Fries. Duo, Minke en Lucia. En we hier alleen maar oppraten. Jim komen weer om. Dus daar hok je hem gewoon bij deze man. Ga lekker erom schreeuwen. Ja, dat ken ik wel. Ga de wereld in en ontdek het. Ja, oké, bedankt. En tot de volgende keer in Noorden. Bedankt. Ieder iets van een site dat je hem zegt Op Facebook ben we te vinden en we hebben een site, minkeenlucia.nl. Nou, wat wil je nou nog meer? Ja, daar gaat het om, hè? Dank u wel. Hartstikke mooi. Ik ga naar de Diva's. Dat wordt dikfeest muzikaal zien. Maar ik ga eerst even naar Peter Frans. Want hij had voor de derde keer het de Riggen Festival. Eerst even nog de titel, want die is prachtig voor hem. Dat is een oude punk scene, hè? Een hele oude. Ja. Hoe oud is hij? Pistels. Ja, 77 denk ik. Hè? Is het onderdeel van een noemer of zo? Van een albumtitel? Het is een onderdeel van een titel, ja. Van een LP. Waarom deze titel kiezen? Het festival leidt dus heel bord bij het Sex Pistols gevoel? Nou ja, een beetje alternative rock festival. Hè? En ja... Ik vond dit een geweldige titel. Ja, ik vind hem ook fantastisch. In ons kwam. En iedereen moet er altijd even over nadenken. Maar ja. Traje Vlien heeft het opzet in Skaaf, hier in Ljouwert. Er komt uit de marketingwereld bij. Maar hoe komt de marketingjongen bij een punkfestival en dat vooral op te zetten? Want dat kost een prototype, energie en nog eens een heel soort energie. Hè? Een heleboel energie. Ja. Vorig jaar was de tweede editie. Veel tijd ingezeten. Ik heb heel veel vrienden en kennissen in de muziekwereld in Londen. Daar zit ik ook regelmatig. En ja, daar is het eigenlijk ontstaan. Vorig jaar of dit jaar zouden we eigenlijk stoppen met het festival. Of in ieder geval een jaar overslaan. Omdat vorig jaar ontzettend veel tijd in heeft gezeten. Nou ja, 2018, je kent het wel. Dus ik denk een jaartje overslaan. Maar iedereen die begon naar mij te trekken. Van kom op. Je moet doorzetten. Dus ja, een nachtje over geslapen. Ik denk vooruit. We doen nog een editie. We doen nog een editie. En er komt wellicht een vierde, vijfde editie, zesde. Ja. Dus we gaan door. Ja. En dit jaar ook weer met een hele leuke line-up. Vertel eens. Iets kleiner dan vorig jaar. Maar dat heeft even te maken met de tijd. We beginnen natuurlijk met de huisband. De Legendary Jerks. Daar is het ontstaan. Emote. We hebben uit Duitsland de Philtones. Hele lekkere trash rock. Dan hebben we de Sketchers. In een hele nieuwe formatie. Gekke band trouwens. Ja. Ska-achtig. Ja, een beetje feest moet erbij. Dikke Dennis, die heeft vorig jaar het programma gepresenteerd. En die stond op het podium en die zei, wat een te gek festival. Hier wil ik volgend jaar ook staan. Ik zeg, deal. Ja. Dus die staan op het podium, Dikke Dennis en de Rockers. En dan hebben we uit Amsterdam hebben we de Phantom 4. En daar ben ik wel heel blij mee. Tof band trouwens. Ja. Met Phantom Frank. Vroeger van de Treble Spankers. En die zijn in 2005 begonnen met de Phantom 4. Tour over de hele wereld. En ja, als die komen, dan zetten ze de zaal op hun kop. Ja. En daarna? Dat is de hoofdact. Rock and roll. Ja. Oh, man. Goed, wij gaan de komende tijd stilstaan. Wanneer is het precies? 12 oktober. Ja, die tijd hebben we nog wel even. Maar doe hast een oproep. Ja, we hebben dus de gelegenheid voor een band die het festival wil gaan openen. Ja. We hebben al een eerste oproepje gedaan op de Facebookpagina. Daar is nog niet zoveel opgekomen. Dus als er bands zijn die het festival willen openen, laat ze hun beste nummer
op de Facebookpagina zetten. En de band met de meeste likes die mag komen spelen. Friggin' de Riggin. We gaan er meer reclame van maken. Zet het alvast in again. Het is in oktober dus onder andere met de Phantom 4. De Hoenekop, maar we trekken nog even beneden trouwens. Select spelen Dikke Dennis en de Rockers. En nog volle meer. Friggin' de Riggin. 12 oktober. Maar best een leuke band. Te gekke band. En doe past een beetje in het gevoel van Friggin' de Riggin. Jou die op. Maar ik wil even mailen. En post in ieder geval even een live nummer op de site. Op de Facebookpagina van Friggin' de Riggin. Is dat zeker? Helemaal goed. Ja. Tot de volgende keer, want Peter Frans, we gaan hem volgen. Ik ga naar 3 dames en 1 meneer. Goeiedag, Anneke Dauma. Goeie Willem. Hoe is het bij jou? Ja, heel goed. Mooi dat je er weer bent. Ja, dat vind ik zelf ook. Ik neem naar de boorvrouw, Mary Veldkamp. Hoi. Hoi. Welkom. Dankjewel. Hoe is het met jou? Goed. Ja, prima. Lami Bruins. Hoi. Hoi. Welkom. Ja, dank u wel. Is het een mooi vakantie? Ja, schitterend. Schitterend. Lekker in Frankrijk geweest. Dus heerlijk. En waar wil je mij alweer assisteerd? Ja, de Ranise, hè? Ja. Mijn lieverd. Daarom. Ik laat hem niet voor niks door jou aankondigen. Wij praten straks wel. Jim Sil en Kwarten in Kwaaien met Bob de Boer optreden. Dat komt aan nog wel even hoe dat precies zit. Maar ik wil hem toch eerst even lekker spelen hier. Anneke, welk nummer beginnen? Wij beginnen maar een tandje minder. Ik ben er helemaal voor. De Diva's, live in Noorderwind, dames en heren. Ik fietste vroeger nogal ver voor op een prachtig kind. Maar nu denk ik zo af en toe, ik heb altijd tegenwind. Een tandje minder, een stap terug, wel eens wat hinder van been en rug. Niet meer een salto of een spagaat, maar voor een lekker feestje sta ik nog altijd paraat. Ik walste vroeger als een tol, de wereld draaide rond. De tango die was passioneel, ik stampte op de grond. Een tandje minder, een stap terug, wel eens wat hinder van been en rug. Niet meer een salto of een spagaat, maar voor een lekker feestje sta ik nog altijd paraat. Ik hoor de house en ook de rap, de jeugd een nieuwe kans. Maar staande op het podium blijf ik net in balans. Een tandje minder, een stap terug, wel eens wat hinder van been en rug. Niet meer een salto of spagaat, maar voor een lekker feestje sta ik nog altijd paraat. Jarabedidai, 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 jarabedidai. Niet meer een salto of een spagaat, maar voor een lekker feestje sta ik nog altijd paraat. Een tandje minder, een stap terug, wel eens wat in, van been en rug, niet meer een salto of een spagaat, maar voor een lekker feestje sta ik nog altijd paraat. Sta ik nog altijd paraat. Lammy Bruins, Anneke Dauma, Mary Veldkamp. 3 september zit ik er voort maar even bij. En nogmaals, de meisjes was nog wel even een extra reclame voor. Zullen ze op de Wier als de Diva's optreden. Dus Constance Moore, Bob de Boer is hier rek om wat foto's te nemen. Daar praten we aan nog wel even mee. Dit is fantastisch weer, hè? Ja, ben je met protten bij elkaar met je trein? Ja, wij zijn vooral, dus ik van een beetje. Maar vooral bij Bob de Boer ben we heel hard aan het oefenen. Wat voor jongen wordt dat? Nou ja, een hele variabele jongen, want ja, het wie eigenlijk te kwartier met al die, dit zijn liedjes die ben al in nij. En die ben skreun door Harmen Houtman en de muziek het Lammy skreun. En dus die ben, ja, dat vind ik echt een beetje bij de divas passen. Maar ja, je moet een jong filmprogramma doen. Maar wij als individu, Mary ek, die treedt een heel proto op mij Anis. Dus die heeft haar eigen ding, die doen we dus ook. Ik doe een aantal eigen dingen, Lammy doet haar eigen ding. En we doen met z'n drieën. Ik word echt een beetje uit de jaren 50.
op 3 stemkes. Wauw. Dus een heel herkenbare jongen. Wat een feest. Wat een feest, Mary. Daar moet je ook absoluut zin in hebben. Dat kan ik me niet anders voorstellen. We hebben verschrikkelijk veel plezier met elkaar ook. Dat staat voorop natuurlijk. Maar het wordt heel duidelijk wat Anneke zegt. Een soort mengvorm van alles. Wat door elkaar dus. Van alles wat we brengen ons eigen repertoire, Anneke repertoire. Paar nummertjes maar. Maar de rest doen we samen met uit de jaren 50 liedjes of 60. Weet ik. Doet het niet, het klinkt gewoon lekker. Liedjes, ja. Heel herkenbaar. Back to the roots. Ja. Ja, dus het wordt een hele gezellige avond met onze divers de 70 plus en onze divo ook 70 plus. Dus wij maken er wat van. 3 september. Ze had er nog even noemen. Ik wil nog wel een nummer van je, Mjerde. Laat me welke game nou doen? Vlinders in mijn buik. Oh, sorry. Vlinders. Ik dacht, daar bleef het bij. Maar in mijn buik. Live, de diva's. Doe maar. Die eerste kus, dat is al lang geleden. Die zachte hand, zo plotseling door je haar. Je sliep niet meer, je werd door hem aanbeden. Een groot geheim, je zoende met elkaar. De vlinders in mijn buik, die waren niet te vangen. Een kijkje in mijn jeugd, het stiekeme verlangen. Die vlinders in mijn buik, ze zijn al uitgevlogen. Maar soms komt dat moment, dat vuurtje weer naar boven. Je moeder boos. Waar heb je nou gezeten? Je vader zust. Kom, laat dat meisje nou. Je broer kwam het geheimpje toch te weten. Je kreeg het heet als zat je in de kou. De vlinders in mijn buik, die waren niet te vangen. Een kijkje in mijn jeugd, een stiekeme verlangen. Die vlinders in mijn buik, ze zijn al uitgevlogen. Maar soms komt dat moment, dat vuurtje weer naar boven. Sindsdien heeft Amor vaak een pijl geschoten. Ja. Soms was die raak, maar vaak ging het ook mis. Oh, heel vaak. Een kleine liefde, of die hele grote. Maar het zijn de vlinders die ik nu nog mis. De vlinders in mijn buik, die waren niet te vangen. Een kijkje in mijn jeugd, het ziekeme verlangen. Die vlinders in mijn buik, ze zijn al uitgevlogen. Maar soms komt dat moment, dat vuurtje weer naar boven. Hey! Die waren niet te vangen. Een kijkje in mijn jeugd, het ziekeme verlangen. Die vlinders in mijn buik, ze zijn al uitgevlogen. Maar soms komt dat moment, dat vuurtje weer naar boven. Weer naar boven, weer naar boven, weer naar boven. 3
14 september kwam hem dus. Straks door ze nog een live nummer. Praten we direct nog even over met Bob de Boer. Want die had ze uitnodigen in zijn prachtig mooie locaties daar in Kwam. Maar eerst op naar het Nijs. Komt die machine oren en dan brengt die bal. Hij brengt die bal achterin, die heeft achterin. Wat is het? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 1 september, herenhaatklassenvrije formage om alle boeren in Pijen. Zorg ik op knkb.nl. Als je hoort dat je kanker hebt, roept dat vragen op. Veel antwoorden krijg je al in het ziekenhuis, maar thuis wil je vaak nog meer weten. Ga dan niet zomaar op internet zoeken. Ga naar kanker.nl. Daar vind je betrouwbare informatie die door artsen is gecheckt. En ervaringen van mensen die hetzelfde hebben meegemaakt. Precies wat je zoekt. We zijn er voor je. Kanker.nl. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Vitamine B12 is essentieel voor ons lichaam en is goed voor je energieniveau en geheugen. Maar de opname is vaak niet optimaal. Wist je dat de neus uiterst geschikt is voor de efficiënte opname van B12? Daarom nu de B12 neusspray van Pronofit. Want niet de inname, maar de opname doet ertoe. Voel je weer fit met Pronofit. Meer dan 300 gordijnen. Jij shopt het bij Quantum. Al vanaf €5 per meter. En nu ruim 80 gordijnen gratis op maat gemaakt. Bestel in jouw winkel of op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Via de neus is de opname van vitamine B12 optimaal. Zo houd je gemakkelijk en snel je B12-spiegel op peil. Bestel de B12 neusspray op pronofit.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. De Diva's, maar ik zie de Amarijes en zijn is nog optreden in het laatste jaar van Noorderveen live. Maar eerst het Nijs de provincie met Dieter Seijers. Zijn man uit de Gediek is een jaar cel ingeske vanwege het mishandelen en stalken van zijn ex-vriendinnen. Justitie eerste ek een contact- en locageverbod van 5 jaar. De vriendinnen hier vlieden hier een eind onder relatie maken, maar de verdachte bleef een contactziekje. Nevens hem wie het net uit, maar hier zijn skoft inlasken. Na een fysieke confrontatie aan januari kregen de man al een contact- en locageverbod, maar de verdachte bleef de vrouw mail sturen. Jonker de celstraf en het contactverbod van 4 jaar eerst het justitie nou ook dat de man een behandeling liet. De gemeente Skielge doet zijn best om de vergunning voor het festival Eiland toch voor elkaar te krijgen. Het festival zou tak om weken beginnen matten, maar de rechter die scorste juist de omjouwingsvergunning omdat er procedurele flaters maken binnen. Burgemeester Wassink van Skielge wil er alles ontdaan om het festival toch terug in te litten. Ik kan het niet garanderen. Wij zetten ons als college ervoor in om met die uitspraak van de rechter toch zo goed mogelijk aan de slag te gaan. En ja, begin volgende week. Dan zal het toch wel totale duidelijkheid moeten zijn. Want dan zitten we heel dicht voor de datum van het festival. Het CDA in de gemeente Ljouwert wil dat de bushokjes groene dakken krijgen met planten erbovenop. Zulke dakken hebben voordeel, zei de partij. Ze vangen rijnwetter op, loeken ilibijen en oreninsekten aan en verwerken viesstof. In Utrecht hebben ze al 300 van zulke bushokjes. En dan wil het CDA onderzoeken dat in Ljouwert echt mogelijk is. En reuzenrijdbouwer Mondiaal uit Terband is er ook dwaande met een van de hoogste reuzenrijden van de wereld. Dat maakt door een mannen als 2 in Hyde Park in Londen komen te staan. Het is een flinke put voor het bedrijf en de vraag is of het reuzenrijd op het tijd klaar komt, maar het eeg op de Brexit. Toch bleef de focus lezen op het zo gauw mogelijk bouwen van de constructies uit Sibylle Dauma van Mondiaal. Belangrijk voor ons is dat we machine bouwen die dat uiteindelijk de klanten mee de voeten kennen. Ik denk net dat je al te volle door de politiek daarin leiden laten mag. Dan het waar. De zin is erbij, maar de lucht kan ik berinnen. Er zit een matige zuidwestelijke wind en het is een graad als 22. Morgen volop zin, het wordt dan ook flink warm, boppen de 24 graden. Nacht zit er kans op een bui. S'nachts is het meer eens droog, maar het wordt wel een stuk frisser als morgen. Dan is het om de 9 graden heen. Zing mee in Grootkoor Friesland. 5 koorrepetities vanaf september. Concert met Maria Fuselier en Braasband de Woordzang op 14 december in de Lawaai. Geef je nu op en zing mee. Grootkoor.nl. Snijn in Bureau de Vries. Jester Nijtjerk als laatste in de Riege Simmerdwarpen. Hoe braas bent Udi, Robta Boys en de Nijers Kwallen,
Maar ik hoor de bijzondere skiëtnis oer grutte tenten, nu veraardige racemonsters en een bijzonder drankwargel. Snein al voeren in Bureau de Vries. Gezond met kruidvat. Last van hoofdluis? Wij helpen je. Met Prioderm Shampoo Plus behandel je hoofdluis snel en gemakkelijk. Het werkt binnen 15 minuten. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Op zee ontdekken hoe heerlijk een duik kan zijn. In een varend zwembad. Dat is het mooiste aan reizen. Elke reis, hoeveel je er ook hebt gemaakt, ontdek je wel weer iets nieuws. Dus blijf ontdekken. Met meer dan 2000 reizen. Kras, blijf ontdekken. Boek nu een cruise Midden-Oosten vanaf €979 op kras.nl. Aldi is volgens de Consumentenbond alweer de goedkoopste voor alle dagelijkse boodschappen. Bespaar tot wel 40% met onze huismerken van A-merkkwaliteit. En Aldi heeft elke week superscherpe acties zoals nu snoeptomaten. 1 kilo met 50% korting voor maar €2,49. Natuurlijk, Aldi. Nog een hele uur te gaan praten aan ze bij Ines Timmer, want die zal mij doen onder The Voice. Maar ja, daar kist ik nog op stemmen, want die had al in mij van prijzen in Musical World. Ja, Ines die hoort net bij. Dus ik denk dat ik druk ben, maar Ines is nog volle drukker dan mij. Zeker met alle successen die ze had. Dus daar praten we nog even mee. Bob de Boer nog even mij de diva's. Die zal nog een noemen, maar ik even hoe zijn programmering in Kwaaiem. Sita Marije is ten kleer, van mij Jester Bar. Maar nog even, toch even praten met Gerard van der Veer. Hij is van Liert. We zien je Joert eigenlijk het eerste resultaat van een beetje het naaien Liert, want je bent mij van alles bezig. Hè? Ja. Vertel even. Nou ja, Liert wie altijd steeds met het Frieske Songfestival. Mijn finale, jong. Je moet wat vernaaien. Ja. We willen wat vernaaien. We willen echt net alleen nog maar beginnende muzikant mee bij beloeken, maar ik renommeerde artiesten. Nou ja, zoals nou Wiebe en Esther. Ja, maar Wiebe en Esther, waar vallen die onder? Is dit een speciaal project? Ja, we nemen dat de crossovers. Maar ja, crossovers. Heel fris, hè? ja. De oerstekkers. Ja, de oerstekkers. Ja, dat is mooi. Ja, dat is een mooie oerzetting voor die. Ja, nou ja, en wat we eigenlijk willen is van, wij willen 4 crossovers, oerstekkers, willen wij produceren. We hebben Koen Haring dat even vregen. En de man van Asterix. En wat hij eigenlijk doet is 4 duo's creëren. En er zijn eigenlijk met elkaar 8 renommeerde artiesten. En we beginnen dwars door alle genres heen. Dus er komt mogelijk ook nog wel iets van rock in combinatie met hip-hop of met rap. Zo breed mogelijk. Zo breed mogelijk, ja. En we lezen ze geen beheindings op. Dus we jaren nou ook bij Wiebe en Esther Engels en Fries in een compositie. Ik vind het wel mooi. Ja, ik wel. Ja. En wij doen dat ook omdat wij willen graag renommeerde artiesten verliezen en uitdagen om meer het Fries te broeken. Nou, dan willen ze geen beheindings oplezen van de seizoen van, nou, je mij alleen maar in het Fries krouwen. Lid haar gong gaan. Nou, ik praat ze tegen mijn Esther naar Oren. Ik zei, doe treest nog voor het eerst op in het Fries. Is dit zo'n drompeltje hoe stutsen? Nee, ze zei, ja, ik wil misschien wel vaker eens een keer het Fries broeken. Ik vond het prima klinken. De bedoeling. Ja, prikkelen is hartstikke mooi, man. Goed, joh, dit is in je onderdeel. Het lied komt er voor. Ik moet er nog even bij zitten. Ons zo'n september kist die direct nog voor aan op je aan. Want het gewone lied gaat ik gewoon terug. Klopt, gaat ik gewoon terug. Dus op 15 november is de finale. Daar komen de beste te zien Friestalige composities. Die komen daar natuurlijk. Die strijden het Simmerkoor om de winst, om de bokaal. Dan jongen hebben we de crossovers die hier bij Daniel in Noorderwien binnen. Die treden daar, die jongen ook weer op. Nou, dan jongen hebben wij ook nog een orenweek. Zo'n september hebben wij nog een workshop. De Ines is daar ook weer actief. Ja, zo schreeuwt. Ja. Zo'n cirkeltje weer rondje. Ja, ze zal daar een workshop podiumpresentatie aan. Dus waar er nog een bij van we hebben nog wel wat plak. Die kunnen hem op via de site van Lied. Ja, en collega Herman Souster vanwege de clips. Correct. Ja, dat is echt steeds. Maar dan hebben we de midjes, workshop, videoclips meidje van muzikanten. Dus we bieden van alles aan met de Friesketalige muziek zien. Wij volgen die Noorderwind, want al die side projects, die crossover, die oerstekkers, die komen hier in de studio. Maar ik begreep van de week weer dat wij als omroep, maar dat gaat het de hele week terug nog door met alle finalisten. Dus jou die vooral op, ginneliert.nl of .frl, is het al op FRL? Beide keer. Ja, hartstikke mooi. Jou die op, ben al je prachtige projecten, de kistbuggelering dus van Ines krijgen, van clips meisje, het houdt net op. Liert vernijt, dat is goed nice. Ja, correct. Dankjewel. Maat, zo nou dan, hè? Ja. Ziet hij maar rijden? Misschien kunnen we die ook nog eens in het Frieske. Ja. Probeer het even, muziekje het even. Ik zit even ompraten. Dankjewel Gerard, hartstikke mooi. Liert.nl of .frl, gaan er vooral heen. Dames,
Je bent wel pikken, hè? Ja, zeker. En je hebt zongen vooral in het Engels, dacht ik. Hè? Ja, we zongen vooral in het Engels. Hij ik wel Fries die zullen we vast nog wel kennen. Ik ben net verleerd. Maar bewust de stap naar het Engels maken? Ja, nou meer wat covers van Jester Barren aan. En dat spelen we meer. Eigen nummers komen ook meer in het Engels. Ja, Lijkt je hem dat beter gewoon? ja denk ik. Ja. Ja, dat mag beginnen, absoluut. Wie blijft net bij 3FM live? Klopt helemaal. In Club hebben we dat voor onze eerste single die we toen uitbrachten. Top, hè? Ja. Maar worden we landelijk wel wat ambities dus? Ja, nou dat kwam toen zo op ons paard. En dat was hartstikke leuk natuurlijk om daar ook een keer te zien. Dus ja. Een mooie Jester Barren. Ja, zeker. Daar hebben we zin in. Niet eenmaal, niet tweemaal, maar 3 maal zeg ik zelf. Ja, zeker. Ja, 3 keer in Jellehoorn. Hoe laat begin? Wat weer? 3 uur weer. Ja. Jester Barren, dames en heren. Het hele dorp vol met creatieve mensen, muzikanten, alles. Daar kom ik straks nog alleen door te spreken met het hele listje. Ik vind het leuk dat we er binnen, want ik ga hem ook wat op het laatste moment nog uitnodigen. Maar ik vind hem echt een geweldige talent. Je hem nog eerst even 2 nummers en daarna hem nog een bijzonder nummer. Maar welke 2 doe je maar als eerste? We beginnen met een nummer van Johnny Cash, The Ring on Fire. Ik ben er altijd voor. Precies. En daarna nog een nummer van Nashville, Plenty Far to Fall. Daarna praten we weer. Sita Marije, live in Noorderwijn. Is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. The flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet when hearts like ours meet. I fell for you like a child. Oh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. The flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. The flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. Na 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 na. Na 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 na. Dankjewel. En ik heb nog via de meid nummer Plenty Far to Fall. We could be wrong. There's something about thinking about you that feels so right. We should be moving on. Worry about that tomorrow, but not tonight. Come a little closer, come a little closer, come a little closer, come a little closer. Come on, honey, stay a little longer. At least until the sun comes up again. We got time for one last kiss before let's go. Darling, we got plenty for the fall. I know you're feeling guilty, but not too guilty not to take you home. I
closer, come a little closer, come a little closer, come a little closer. Come on, honey, stay a little longer. At least until the sun comes up again. We got time for one last kiss before let's go. Darling, we got plenty far to fall. Come a little closer, come a little closer, come a little closer, come a little closer. Come on, honey, stay a little longer. At least until the sun comes up again. We got time for one last kiss before let's go. Darling, we got plenty far to fall. Darling, we got plenty far to fall. Darling, we got plenty far to fall. Dankjewel. Voor het fan, Ines, oh net? Ja, dit is toch fantastisch. Ja. En precies die goeie country feel. Hoe oud ben je, als ik vreeg je maar? Ja. Ja, ik meid net vregende dames. Doe eens het meidje. 18 en jongetje. Wauw. Fantastisch. En ik zei, kijk, ik zie een Bob of het zie een Ivo Postmeer. Ik had Johnny Cash nog nooit zo zuiver jetten als dit keer. Dat was zo'n rock'n'roll man, hè? Nee, Willem, dat zo. Dus ik heb ze nog nooit, Johnny Cash nog nooit zo maagdelijk. Ja, dat is wel eerlijk. Dat ben niet meer. Ines Timmer, leuk dat je er even bent. Praat straks even, we doen even 2 blokjes, want daar ben we van al die ontwikkelingen om die heen. Eerst ben je naar de actualiteit, want ik kreeg een mail van die. Toen is bij de one on The Voice. Ja. Wat nou? Ja, is net een feest, ja. Ja. Ja, voor Jonne is de eerste blind audition. De eerste, er zijn twee uitsturingen met blind auditions. Ik zit in de tweede, dus ik ben vreed door een week, 6 september, dus al je plat voor de buis. Ja, we kunnen er net vol zitten, want het is al opname, maar meer meester ik net hoe vertellen ook, hè? Nee, het is al heel geheim. Ja, het is... Doe de Voice. Ja. Ik ben benieuwd. The Voice Senior, hè? Ja, nee. Ja, The Voice, dat is ook wel wat voor de diva's. Ja, dat toch, ja, dat is ook wel wat voor hen, ja. Ja, als trio. Ja, en elk keer als Bob de 60 is, dat is al je bonus, dus maar z'n draaien. Ja. Nee, maar na je weken vreed dus. Ja, na je weken vreed. En in oorsluiting, ik heb mij wel iets vertellen, want ik hier een heel soort... bucketlist songs die ik heel graag zongen voor. En dat ben al je leert uit mijn jeugd. Zo vallen mij er wel over vertellen. Maar als je het doet, zie je het natuurlijk in Ierland. En dat weer de muziek die wij doen maken. Dus weer voor oren dingen weer net zoveel tijd. En nou ken ik dus eindelijk... Oh, sorry. Kijk, dus dit dwaan, hè? A Natural Woman. Dus het gaat al een beetje richting Joni Mitchell en Songs from the 70s. Ines Timmer on tour dus. Ja, maar Peter van der Zwaag en Ietsen Peterson. En al die covers die die favoriete nummers. Mijn bucketlist songs uit de jaren 70. Neem even een peer op. Welke? Nou, Natural Woman zit erin. Blue van Joni Mitchell. Wat van Linda en Richard Thompson. Stevie Wonder. Oh god. Ja, jongen. En er is zo'n soort prachtige muziekskreun in die tijd. Het is echt heerlijk. Het is een zwembad vol met mooie titels. Ja. Zie je dan tour. En The Voice. Straks kom ik bij die weer om. Want er kist ik nog op Ines stemmen. Want die doet al in mei voor musicalprijzen. Straks ik nog de divas. Maar ik ga nog één keer naar Seatime rijden. Want die kwam die kijk binnen. En die zei, we halen een mooi nummer. Is het een eigen nummer? Ja, zeker. En daar hebben we wat ambities mee. Ja, nou ja, we hebben al een beetje opnames. En we binnen de studio al in West? We binnen de studio al in West. En bijzonder verhaaltje erbij. We binnen namelijk in Londen in de studio West. Wauw. Ja, ben met Squallen ben we een weekend naar Londen te gaan. En toen mochten we daar in dezelfde studio als Ben Howard. Die had ook opname. En daar hebben we ook opname. En daar hebben we zijn eigen nummer Move On opname. Wauw. En die komt uit als een soort single. Er komt een clip bij. Ja, dan we wilden nog even een clip bij meidje. Ja. Dus het wordt nog even voordat hij online komt. Maar... Spannend, wat een verhaal. Ja, dan ga je maar weer in de primeur op radio. Ik wil hem nou gaan. Hoe heet die ook weer? Move On. Zita Marije, dit live, maar opname dus in Londen. Ben kwats, online, YouTube, singles. We gaan er een dikke hit van maken. Maar Joert Beus, de primeur. Komt-ie. Raindrops falling on my window, teardrops in my
wonderful time with you I had. But now it's time to pick up the pieces and move on. Ooh, move Sometimes love is not enough, and then the road gets tough. The road is long, but I will carry on. But it's hard to believe that it's done. But I will move on. Ooh, move on. I will move on. Ooh, move on. Wauw. Mooi versje, twee fantastische stemmen, meen ik echt serieus. Ziet er maar rijden. Morgen bij Jester Barren. Ik moet er nog even reclame van meidje, want daar speel je volle meer. Een heel soort mensen trouwens. Maar dit noemen we dus in Londen opname, in een studio. Hoe kon je hem, die studio? Nou, we zijn van Squallen naar Londen, dat 2 weken. En die hier dus een heel plan maken wat wel elke dag de koen, zeg maar. En er zit deze studio ook bij? Daar zit de studio daar ook. Wauw. Ja, dat weer heel vet. Weer heel mooi. Ja. Hij me opname, zat je hem nou spelen? Of komt er nog strikkers bij van oren dingen? Ja, er zit nog wel een verrassingje bij. Ik ben helemaal naar. Ja. Hij moet een datum of dat zo in boom? Nee, er is geen datum, want we moeten nog even plannen wanneer dat we opnemen gaan voor de video. Maar hou het gewoon lekker in de gaten. We zetten het zeker wel op Facebook, dus zie ik je eens even op en dan komt het helemaal goed. Gaan wij een mooi smoes in hem weer uit te noeien. Precies, ik bedoel maar. Bij deze. Morgen, hoe laat ik was? Jester Barren? 15 uur, 3 uur. Ja. Heel zo direct, Gurbe Douwstra, Briekebek en Sita Marije, Sita Marije en Sita Marije. 3 keer bij deze. Dankjewel voor je komst. Hartstikke leuk om te winnen. Goed, ik ga eerst naar Bob de Boer. Bob, want ik ga nou weer naar de Diva's. Ja. 13 september, hè? 13 september, Willem. Dat wordt een mooie avond. Dat wordt een hele mooie avond. Ja, maar ik heb heel veel zin in. Ja. Dit vind ik echt zoiets voor het eerst echt voor het publiek, hè? Ja. Het is zo'n eerste officiële publiek optreden. Kwam, de Wier. Maar wat had je nog meer? Even kwad. Wat die seizoen begint. Ja, 13. Zij zijn de opener van het seizoen. Dus nogmaals, dat is helemaal top. Vrijdag 20 september de Acoustic Stones. Met Eindte Bielsma en Roelof Reineman. Van de Hangouts. Ja, lekker. Echte Stones songs. En wat ook wel heel bijzonder is, Core Business in samenwerking met de Nicolaaskerk op 29 september. En dat is natuurlijk een prachtig popkoor onder leiding van Sybren Kramer van Sommen en Sikke. Ja? Leuk, dankjewel. Okay. Bob, tot de volgende keer. Diva's! Ja, je gaat lekker terug. 3 september, dames en heren, Kwam. Voor het eerst voor het publiek en daarna mee op tour, vind ik. Absoluut. Wat ga je nog doen? Zet je masker af. Ja. Ik wil nog even wat zeggen. Want Harmen Houtman, die al deze mooie teksten heeft geschreven, die zit daar. Harmen, bedankt! Top! Ja. De Diva's! Zet je masker af, je ogen zijn nog prachtig. Laat je glimlach zien, die smile wel allemachtig. Maak de microfoon, je stem is nog zo krachtig. Denk aan die tienertijd. Je blijft die mooie meid. Een
likje hier, een streepje daar, een pufje en nog niet klaar. Een borstel hier, wat roesje daar en lippenstift. Dan gaan we maar. Zet je masker af, je ogen zijn nog prachtig. Laat je glimlach zien, die smile wel allemachtig. Pak de microfoon, je stem is nog zo krachtig. Denk aan je tienertijd. Je blijft die mooie meid. Een foutje hier, een blondje daar. Een zooltje hier en nog niet klaar. Een steuntje hier, een lensje daar. Wat nagellak. Dan gaan we maar. Zet je masker af, je ogen zijn nog prachtig. Laat je glimlach zien, die smile allemachtig. Pak de microfoon, je stem is nog zo krachtig. Denk aan die tienertijd. Je blijft die mooie meid. Pak de microfoon, je stem is nog zo krachtig. Denk aan die tienertijd. Je blijft die mooie meid. Geen likje meer, geen lak in huis. Het kan eigenlijk niet, het kan eigenlijk niet. Maar ik blijf niet thuis. Geen likje meer, geen lak in huis. Het kan eigenlijk niet, het kan eigenlijk niet. Ik blijf niet thuis. Ik blijf niet thuis. Geen likje meer, geen lak in huis. Het kan eigenlijk niet, het kan eigenlijk niet. Maar ik blijf niet thuis. Geen likje meer, geen lak in huis. Het kan eigenlijk niet, het kan eigenlijk niet. Maar ik blijf niet thuis. Ik blijf niet thuis. De Divas, 3 september nogmaals. Kwam er binnen wat kan voor. Meld je even bij De Wier. Het zit er haast op deze al even van Noorderwien. De eerste na de vakantie. Maar Ines Timmer en Volker Wesseling zit je nog even achter de bar. Ines, on tour dus met 24 nummers. On tour met The Voice Senior. Dat is vierde net zo vol. Hoe zitten we na je week vreed zitten met cola en chips op de bank om die hond te moedigen dat kinderdoos. Maar we moeten nog wat meer ontmoedigen. Want du bent ik nog genomineerd voor een heel soort muzikale prijzen. Nou, helemaal net een heel soort. Oh ja, ik denk bij mij er wat van. Ja. Vertel. Wist wat het is? Het is yes, dus de laadbloeiers we nou, komen nou naar boeten en daar jerk ik bij. Ik kreeg op een gegeven moment een mailtje van wist je wel dat je nomineerd bent voor een prijs voor de beste vrouwelijke bijrol in een Nederlandse musical. Ja. En dus ik weer helemaal verstuiveren, want daar ging ik helemaal net op rekenen. Ja. Maar nou is het dus zo, die musical dat ik in spelen had het weer A Little Night Music. Ja. Van Steven Sondheim, van een Nederlandse reisopera. En het 10 keer spelen, helaas net in Grains of Ljouwert of Drachten, maar wel 2 keer in Carré en in Utrecht enzovoort. En mijn collega's werd dus ik op stemd werden. Dat ben vrouwen die heb ik liks in Mamma Mia en in de Addams Family spelen. Dus die hebben 52 weken spelen en wij maar 10 keer. Dus de concurrentie lijkt een beetje scheef, want het is een publieksstemming. Dus ik zou zeggen, mensen, ga even naar www.musicalworld.nl en dan even scrollen totdat je hem bij beste vrouwelijke bijrol binnen en dan op Ines Timmer stemmen, ja. En al die oordingen van Little Night Music ken ik. En, ik zou ik nog vertellen, ik ben morgen Jeste Bar. Op Jeste Barren. Let's spelen? Dat weet ik niet. Oh. Dat Jeste al. Maar het is middags, nee. En wat is het dan? Ik wissel je al mijn Gerberich van Dekken, dus dat is leuk. En ik speel iets tegelijk met Wiebe, dat weet ik wel. Dus Wiebe en ik in mijn cornetje. Nee.
En wat ik dwang dat is een mix uit verschillende dingen. Dat heet avondje Ines. Nou, het is dan middagje Ines. Dat ben wat cabaretdingen, dat ben versjes. En dan vertel ik wat uit mijn leven. En misschien vertel ik ook nog wat van The Voice. Ja. Maar dus, en voordat ik mijn programma begin, moet het hele publiek eerst stemmen. Vind ik nog één keer het adres? Ja, www.musicalworld.nl. Help Ines de streep over. Trek die prijs naar Friesland. Dankjewel Ines. Helemaal voor Ines. Volkenwesseling nog heel kwart even. Morgen is het op Jester Barn. Hoe let? De hele middag. Het begint ook om 3 uur. Of tenminste wat er op straat plaatsvindt. En ik krijg zo lang trots dat de mensen eindelijk die bus een keer net missen. Zo dat. Hey, en wat was De Wolf? Ja, De Wolf. Wij hebben een extra voorstelling. Ik ben de hele zomer de man aan de gang geweest. De Wolf, hij is weer waarom op de Veluwe. Wij hebben er een hele roedel nou daar zitten. Dat is best wel uniek. En Herman van Veen en ik, wij hebben ons in Twaan, hebben daar een voorstelling over maken. Herman heeft de regie verzorgen. En op 1 september, dus snel in Nunspeet, de derde extra voorstelling van de Wolf Back in Town. Midden in Wolven-territorium. Dus als mensen doren, dan moeten ze zeker even naar Nunspeet daar. En via mijn website en Facebook. Eén keer het adres? Dus bezoekerscentrum nunspeet.nl of gewoon volkertwesseling.nl ken ik. Dankjewel. Dit weer nog weer live. Hoi!